Welkom bij een nieuwe aflevering van Filmerts. Alweer een nieuw jaar. 2021 belooft veel beter te worden dan 2020, want de bar is erg laag. Dus dat is lekker. Wij gaan er ook weer vol voor. Dit wordt het jaar waarin wij 5 jaar worden. Daar straks over veel meer. Allemaal leuke dingen doen. En een nieuw format, want we dachten 2021 laten we de hele podcast helemaal omgooien. Als Richard's idee. Welkom bij een nieuwe aflevering van Filmerts. Ik ben Henk. Ik ben Pim. Ik ben Sander. Ik ben Richard. En welkom bij een nieuwe aflevering. Podcast 18. De 18e van de lange vorm podcast. We zijn heel lang bezig. Man, nee, dat gaat lekker. En zoals ik net al zei, Richard. Of nou ja, met goedkeuring van ons natuurlijk. We gaan het hele podcast gaan we helemaal omgooien. Flink zitten brainstormen met z'n allen. Ja, precies. Richard zei, gaan we dit doen? Ja, dat zijn we allemaal vet. We gaan de podcast een beetje omgooien, omdat we merkten dat we eigenlijk heel vaak heel lang lulden aan het einde van de aflevering over wat we hadden gekeken. En ja, dachten we, als we dat nou een beetje naar voren gooien en we gooien het een beetje op een leuke volgorde. Dus, de volgorde nu. Richard, jij mag het introduceren. Wat is de volgorde van de podcast? Nou, we hebben het in vier opgedeeld. We gaan eerst een stukje behandelen van waar keken we naar. Dan doen we een stukje waar kijken we naar uit. Dan doen we even iets tussendoor. Daarover straks meer. En uiteindelijk sluiten we af met waar kijken we naar uit. Zo simpel kan het zijn. Dat klinkt mega logisch. Mega logisch, heel goed. Ja. En om dit allemaal een beetje te illustreren, ook in audiovorm voor de luisteraars, hebben wij Amanda, vaste gast, of in ieder geval redelijk vaste gast van de filmquizzen, gevraagd om wat audiostukjes in te spreken, zoals deze. Stukje. En deze. Winactie. En soms ook deze. Spoiler warning. Ja, en dan. Ja, goed. Soms komt het even tussendoor. En wij horen er niks van, maar in de edit wordt het helemaal leuk. Ah, man. Verpest nou niet de magie. Nee, precies. Dan beginnen we nu met. Waar keken we naar? En waar keken we naar? Jongens, wat hebben we de afgelopen tijd allemaal gekeken? Dat is dus een beetje voor de oude luisteraars. Is dat de praattafel? We beginnen met één item waar we dan in ieder geval over willen praten. Niet dat je dan allemaal dingen gezien hebt. En dat Pim mij niet naar Marvel over Marvel laat lullen. Dus dat heb ik er nu een beetje uitgehaald. Voorzichtig. Ja, je liet me ook een keer niet over John Wick lullen. Dus ik pak die dan terug. Okay. Maar we kunnen dus in ieder geval over één ding lullen waar we heel graag over willen lullen. En dan gaan we nog 1 of 2 rondjes langs met andere dingen waar we over willen praten. Dus, mag de ander dan weer kiezen? Doen we dat nog zo? Ja, dat kiezen doen we dan nog wel. Ah, oké, cool. Ja. Dus, dat is wel grappig. Sander, waar jij wil beginnen met. Ik ga beginnen met trommelgroffel Titanic. Nou zie ik jullie allemaal denken, waarom in godsnaam Titanic? Nou, ik zal een geheimtje vertellen. Ik had Titanic nog nooit in zijn geheel gezien. Nice. Dus nou, dat werd dus tijd, 23 jaar na dato of zo. Ik snap eigenlijk niet zo goed wat de big fucking deal over Titanic is. Ik vond Leo DiCaprio maar een heel vervelend mannetje. Dat vooral heel erg. En ik vond het ook echt, het was zo mierzoet. Echt verschrikkelijk. De James Cameron film, toch? Nou ja, maar bij Avatar heb ik dat een stuk minder. Oh, en ik vond wel, het was wel een soort van. Ja, het is wel echt een soort van behemoth van een film. Met enorme setpieces en zo. Dat geeft het wel iets tofs. Maar ik vond het verhaal echt. Ik snap het echt niet. Is dit het nou? Ja, maar dat is een beetje wat met Avatar toch ook is. Het verhaal slaat helemaal nergens op. En het zag er heel mooi uit. Ja, dat is een beetje het ding. Bij Avatar vond ik het verhaal toch veel, veel epischer ook wel hoor. Dat hele sentimentele geneuzel en zo. Dat snap ik waar je op doelt. Maar. Ja, je had daar ook wel, dat kwam echt tot een grote climax met een groot gevecht en weet ik wat allemaal. Dat past heel goed bij die visuals natuurlijk. Dus dan haal je echt, dan gebruik je echt de sterke punten van de film voor een toffe scène. En bij Titanic had ik dat veel minder, want dat was gewoon een liefdesverhaal. Ja. Nee, beschrijf nu precies gewoon allebei de films voor mij. Zeg gewoon, het is zo'n beetje zo'n slap geouwe hoer de hele tijd. En dan heb je een hele grote climax met heel veel special effects, wat indrukwekkend is.
En, of moet zijn in ieder geval. En dan is het zo van, oké, en dan krijg je een of andere vervelende song aan het einde gezongen door populaire zangeres van dat moment. En dan, dat is meestal een James Cameron film, behalve dan Terminator 2. Ja, maar je hebt het wel over een film van 23 jaar geleden, hè? Kijk, nu kijk je er heel anders tegenaan. Maar toen, kijk, ik weet dat nog, want ik ben in de bioscoop geweest. Want toen was ik al wat ouder. Nee, maar het maakte wel indruk. Omdat dat op dat moment nog iets was wat we dachten. Nou, dat hebben we op deze schaal in ieder geval nog niet gezien. Zo'n verhaal op deze manier. Maar Tim zei niet dat het niet indruk maakte. Nou ja, maar ik proef een beetje. Nee, dat is waar. Het maakt ook geen indruk. Maar het is een beetje van, dat zijn die twee films. Alleen er zit dan 23 jaar tussen. Langer volgens mij. Maar in ieder geval, met Avatar 23 jaar tussen. Ja, maar dat is het toch. Dat is zijn ding. Zo van, het is gewoon een flinterdun verhaal. Spectaculair iets gebeurt gebeurt en dan vervelend nummer aan het einde. Dat geldt natuurlijk niet voor Terminator en Terminator 2. Nee, zijn uitzonderingen. Ja, precies. Ja, ik vind wel Titanic wel, omdat het delen ervan wel echt gebeurd zijn en bepaalde, natuurlijk bepaalde dingen zijn gedramatiseerd, maar niet dat er veel mensen doodgingen en dat sommige mensen moesten kiezen en klassen en dat soort dingen. Dat vond ik in die film wel indrukwekkend. Zeker toen de tijd dat ik hem gezien heb, dacht ik wel van wow, dat is wel waar van die kiezen. Dat vond ik dus ook, Dat vond ik ook. En daar wilde ik dus eigenlijk ook graag veel meer van zien. En niet zo'n stom verzonnen liefdesverhaal. Weet je wel, van een jochie van een lage stand die dan met een of ander adellijk meisje, of weet ik wat, in ieder geval dochter van een of andere baron of zo, aanloopt te pappen. Ja, dan denk ik van dat hoeft niet op de Titanic, want dat kun je ook gewoon Romeo en Juliet filmen. Je kan natuurlijk, ik denk dat hij natuurlijk gedacht van, ik moet natuurlijk de boel daar zo dramatiseren om het qua film interessant te maken. Want ik kan natuurlijk wel een droge film doen van de ramp en ik kan een paar mensen eruit pikken die ik dan volg. Maar dit stuwt het waarschijnlijk wat meer voort. En ik kan me voorstellen, 23 jaar geleden, dat we dan misschien daar wat allemaal een romantische beeld bij hadden. En vooral natuurlijk met zo'n jonge Leonardo DiCaprio en Kate Winslet. En dat natuurlijk heel anders is. Kijk, nu zou je met zo'n film, die zou nu niet zoveel meer indruk in maken als hij nu in de bioscoop zou zijn, dan dat hij toen de tijd deed, denk ik. Ja, ook omdat hij toen nog veel minder gewend was. Ik weet niet precies of je... ik ben het er niet mee eens, als ik denk... Ja. Wat ik bedoel. Ja, zo van oké, het is een romantisch verhaal is. Kan een soort van heb je meer connectie met de personage, gebeurt de ramp omheen, heb je een soort van framework. Maar alle goede films die dat hebben, die ook klassiekers zijn, hebben dat ook niet. Zoals Back to the Future, klopt. Of Jurassic Park, of 2001 Space Odyssey, of... Weet je, dus het is... Als je nou gewoon de kapitein had en zo'n andere dude, weet ik veel wat, dat je de klasseverschil liet zien tussen de kapitein en bijvoorbeeld de gast die echt letterlijk cola aan het scheppen is, dan had je misschien een even beter verhaal gehad en dan maakte dat evenveel indruk. En dan maar had je dan een verhaal gehad dat iedereen aan zou spreken? Want hier gingen natuurlijk mannen, vrouwen, iedereen ging hier naartoe. Dit sprak iedereen aan. En ik denk dat je daar de spijker op de kop slaat van dat hele meer zoete geneuzel, dat zit er gewoon alleen maar in om vrouwen naar de bioscoop te trekken. Ik denk echt dat het is. Ja, dat kan. Dat is net zoals Avatar dus. Een slimme business move, maar ik vond het de film niet te goede komen. Laten we het daar maar op houden. Dat ze bij die kadescène van Titanic konden ze maar één kant van de kade, want ze hadden maar één kant van die boot, dus ze konden maar één kant van de kade maken. En of ze de helft van de boot ook nog, zeg maar, de helft en dan nog een keer de helft. Ja, dus, gespiegeld, toen hebben ze een deel van de set hebben ze gespiegeld. Dus ook de letters op de auto's en op de kleding en zo hebben ze allemaal gespiegeld. Zodat je het andere shot kon maken van de andere kant. Jesus fuck. Want konden het niet zo makkelijk. Maar ze hadden dus wel echt die hele zijkant van die boot gemaakt. Er zitten echt wel flink wat cameratrucs in waarvan je nu denkt van, dat is voor die tijd echt wel heel erg goed gedaan. Ja. Dat is echt wel gaaf. Zo verschrikkelijk oud is het ook weer niet. Ik bedoel, 97. Nou. Oh ja. Ja, maar als je kijkt naar net Jurassic Park geweest, nog niet mega veel CG-films, heb je wel echt zo'n hele boot die dan getracked moet worden. Vlak voor Lord of the Rings.
Ja, maar dat kwam allemaal daarna. Hè? Lord of the Rings, Matrix, ja, Armageddon. Dat zeg ik, vlak dat... voor. Ja, precies. Ja, oh ja, sorry. Ja, het was gewoon de voorloper. Ja, ik vond het wel een goede film. Ik moet zeggen dat ik hem lang niet meer gezien heb. Ik weet niet of ik hem zo snel weer opzetten, maar... Nou ja, dat heb ik dus ook. Van, het was een beetje verplicht nummertje van, nou, ik moet er een keer aan geloven. ik zag ook dat die 3 uur duurde, dus ik dacht van, jeumig. Ja, nou, we gaan maar gewoon beginnen. En ik heb hem ook, denk ik, in 3 sessies of zo gekeken. Maar ik geloof ook niet dat ik hem nog een keer ga kijken. Als ik heel eerlijk ben. Je kunt hem nu netjes afvinken op alle lijstjes en dat is het. Ja, precies. Ja. Het is echt weer zo'n klassieker die ik dan zo... Check. Ik kan me nog herinneren dat ik echt gillend gek werd van die fucking Celine Dion bullshit. Oh my god. Maar die heeft ook echt voor iets van 20 weken of zo op de main gestaan, denk ik. Ja, dat is My Heart Will Go On. Die shit. En toen had je ook nog toen... Dat was hetzelfde als toen Elton John dat nummer over Princess Diana. Dat heb ik ook nog meegemaakt. Dacht ik, ja, is dit het? Ja, gewoon de hele tijd, 800.000 jaar, hetzelfde nummer, dat niet eens zo goed is te luisteren. Ja. Omdat, ja. Heb ik gelukkig allemaal geen last van gehad, want ik was toen 2. Nou, misschien onbewust, zo'n trauma. Zo. Ja, precies. Nou, ja. Richard, ja. Wat heb jij gekeken? Nou, compleet wat anders. En want ik dacht, ik plik er even een serie uit, die begin deze maand op Netflix verscheen. Lupin. Je suis agent d'entretien. Les œuvres d'art que je nettoie. Of Lupin, ik denk Lupin. Mijn Frans is behoorlijk slecht. Heb je de gedubte versie gekeken? Wat zei je, Henk? Heb je de gedubte versie gekeken? Ik heb natuurlijk gewoon de Franse versie gekeken. Dat is zoals het hoort. Tenminste, ik heb daar, als ik dingen tekenfilms kijk met de kinderen, dan ben ik natuurlijk overgeleverd aan de Nederlandse vertalingen. Maar als ik natuurlijk gewoon voor mezelf kijk, dan kan ik... gelukkig het normale audio spoor houden. En me goed ook, want het is een Franse serie dus. Waarom niet Frans? Ten slotte. Hebben jullie even jullie het gezien, Lupin? Nee. Nee. Nou, in het kort gaat het over... Omar Sy speelt de hoofdrol. Die je natuurlijk kent van Jurassic World en Intouchable natuurlijk. Hè, de grote donkere Fransman. Jurassic World? Grote grimlach. Ja, hij zit erin in een klein rolletje met die Raptor trainers. Hij is de collega van Chris Pratt. De sidekick van... Ja. Ah, plak al een stukje erin even, Henk, van Omar Sy nu. Ja, doe het even. Superleuk. Ja, stukje. Oh, no! Yes. maar hij speelt Assam Diop. En dat is eigenlijk een soort van... hij is zijn vader die is verloren. Zijn vader heeft zelfmoord gepleegd omdat hij verdacht werd van een ketting die hij zogenaamd gestolen zou hebben. En voor zijn dood gaf hij die op een boek over de fictieve Arsène Lupin. Daar komt de naam dus vandaan. Lupin en is een soort van... gentleman meesterdief, die op slinkse wijze met vermommingen allemaal mensen voor de gek houdt. En het is een beetje een soort van Robin Hood-achtig verhaal. Dus hij doet er verder geen kwaad mee. Hij doodt ook niet, maar hij doet allemaal slimme dingen om dingen te stelen en daar rijk van te worden. Dus in de geest van Lupin besluit hij want die halsketting die verdwijnt na de dood van zijn vader. En op een gegeven moment duikt hij weer op in het Louvre. Daar wordt hij geveld voor het goede doel. Dus hij besluit om die ketting te gaan stelen. Dat doet hij op Lupin-achtige wijze. En dat deed mij heel erg denken aan Thomas Crown Affair. Die met... ik bedoel dan de film met Pierce Brosnan. Dat is natuurlijk officieel een film in de jaren 60 geloof ik geweest. Mm-hmm. Daar lijkt het een beetje op. Het is echt van... gewoon van die slimmigheidjes, weet je wel. Mensen voor de gek houden. En dat je ook als kijken denkt van... dit is een goede. Oh nee, dat is toch weer een slechte. Of double cross en allemaal dat soort dingetjes. Dat is vooral de eerste aflevering. Want de tweede aflevering komt hij erachter... dat de familie die verantwoordelijk is voor die ketting... ook de familie is die waarschijnlijk verantwoordelijk is voor de zelfmoord van zijn vader. Dus besluit hij om een soort van wraak te nemen en die familie te, de exposure in ieder geval bekend te maken bij het publiek dat het dus niet zo'n frisse familie is. En die strijd gaat hij aan en dat wordt nogal lastig. Ik vond het een hele toffe serie, natuurlijk heel kort. Het is maar 5 afleveringen, dus dat gaat lekker snel. Dat heeft waarschijnlijk te maken met de hele COVID-pandemie, omdat later in het jaar wat we opgeschreven in april geloof ik, of in juni. Nee, juni gaat het verder. Dus hebben seizoen eigenlijk een beetje opgeknipt. Dus een beetje abrupt einde. Omdat we dan de laatste 5 afleveringen hebben bewaard voor later. Ik denk dat ze dat doen omdat de opnames voor seizoen 2 natuurlijk wat later zijn. Dus dan hebben ze een wat langer Lupin op de streaming staan. Dus dat is op zich natuurlijk best wel slim. Ik vond het zeer vermakelijk. Ik was wel de eerste aflevering echt super tof met die hele roof in het Louvre. Goed gefilmd ook. Louis Leterrier. Ik weet niet of ik het weer goed uitspreek.
Die is de regisseur van dienst. Dat is de man achter nog wat actiefilms van Luc Besson-achtige actiefilms. Ik zit even te denken, wat heeft hij er gedaan? Danny de Dork heeft hij gedaan. Nou, een beetje van die foute actiecomedies. Ik kan ze 1, 2, 3 even geen toe te noemen. Maar in ieder geval een bekende Fransman die ook in Hollywood opereert. Dus heel actievol. En daarna kakt het een beetje in als die strijd eigenlijk met die familie Pellegrini, zoals ze heet, begint. En dan komt een beetje eigenlijk het punt dat deze films of series slagen vaak als de kijker ook voor de gek wordt gehouden door de meesterdief. En dat gebeurt in die laatste 4 afleveringen eigenlijk te weinig. Dan heb je te snel door wat hij doet. Of dan is het toevallig iemand die hem dan redt. Weet je, of domme dingen gaan dan net even te snel. Dus daar raakten ze me een klein beetje kwijt. Dus ik hoop dat ze dat in het tweede deel van het eerste seizoen in ieder geval weer recht zetten. Het wordt heel goed bekeken. Ik geloof dat het al 75 miljoen keer gestreamd is wereldwijd. Vooral in alle landen buiten Amerika. Omdat de Amerikanen natuurlijk heel moeilijk vinden dat er buiten Amerika anders wordt gesproken dan Engels. Maar op de rest van de wereld doet de film of de serie het ontzettend goed. Dus voor jullie in ieder geval te aanraden. En wat ik zei, het is maar 5 afleveringen, dus 5 uurtjes ben je er in principe ook er doorheen. En Omar Sy doet dat wat dat betreft echt perfect als meesterdief. Dat is hem ook wel echt een rol die in vorm is weggelegd. Dus dikke aanrader. Volle uren aflevering. Oké. Okay. Wat zei je, Sander? Volle uren per aflevering? Ja, ongeveer 50 minuten zo'n beetje. Oké. Dus inderdaad, ongeveer 5 uur en dan is het, is het klaar. Het is heerlijk te bingen. Het is wel pittig hoor. Toch 5 uur. Ja, maar ja, goed, het is moet het doen zijn. Nou, je had ook de Titanic gezien, hè? Die duurt bijna even lang. Ja, nou klopt. Nee, maar ik vind juist, dus de wat Disney Plus natuurlijk nu ook doet, de iets kortere aflevering. Ik vind dat eigenlijk wel fijn, om heel eerlijk te zijn. Mm. Ja, daar kunnen we het straks al over hebben. Ja, zeker. Gok ik. Dus Lupin was voor mij deze maand de tip, laat het zo zeggen. Nou, oké. Okay. Dat is wel cool. Leuk. Dan mag hij naar Pim. Pim! Oh, ik doe even de highlight Free Solo, want we moesten ik wilde een documentaire zien. It's 3200 feet of sheer granite. It's the center of the rock climbing universe. Daarover later meer, dat is even foreshadowing. Ik vond hem meteen zo vet, ik denk ik zet hem meteen in de lijst van, oh my god, die wil ik bespreken. Want dat gaat over, het is een documentaire 2018, dat gaat over Alex Honnold. Dat is een hele goede bergbeklimmer en die doet alles, of de meeste dingen, of een van zijn talenten is, om dat maar te zeggen, doet dat hij free solo ook klimt. Dus zonder touw, zonder hulp, whatever. En hij gaat dan de klif van El Capitan in Yosemite Park in Californië gaat hij beklimmen. En dat is dus iets wat nog nooit iemand heeft gedaan. En dan zie je het proces van hoe hij zich voorbereidt en hoe ze dat filmen en wat zijn vriendin ervan vindt en medeklimmers en dat soort dingen. En dat is echt, oh, die shit is echt vet. Toen hij aan het klimmen was aan het einde, zit je echt zo van, oh, dit is zo cool. Dus dat. Ja, ik weet niet, het is echt... Maar cool hoe het gefilmd is of cool van wat hij doet? Dat je zegt van, dat zou ik zo willen. Ja, want dan zie je eigenlijk zo'n heel klein rood shirtje. Want de film zit ook met een dikke telelens van de grond. Zie je een heel klein rood shirtje, zie je zo op zo'n huge... Die berg is, die cliff is 975 meter. Dan zie je hem echt gewoon... Bent. En dan kan die cameraman kan niet kijken, want zijn allemaal vrienden van hem, ook bergbeklimmers. Dan zit echt zo van, oh, ik kan dit eigenlijk niet zien. Want dadelijk valt hij en is hij gewoon dood. En dan hebben we dat gefilmd. Ja. Dat soort shit, dat is echt best wel insane. En dat duurde hem ongeveer iets van 3 uur en 65 minuten om te klimmen. Omhoog. Zonder pauze. Dus is echt vet. En het gaat ook een beetje over van hoe hij tegen het leven aankijkt. Wat zijn familiegeschiedenis is en hoe die dingen verwerkt en zo. Dus waarom hij eigenlijk niet echt bang is als hij klimt. Zo van, en hij zegt dan ja... Als ik dood ga, ga ik dood. Maar als ik het niet doe, dan leef ik ook niet, om het zo maar te zeggen. Dus dat is een beetje zijn manier van kijken naar de wereld. Dat is best wel interessant. Dus eigenlijk had ik eigenlijk gewild dat het wat langer was. Ook over hemzelf ging. Maar het is dus echt die interviews gemixt met beelden dat hij klimt. Ja, ze volgen hem gewoon letterlijk van, oké, ze beginnen in 2016. Hij klom hem in 2018. Dus hij is al echt sinds 2008 was hij... jaarlijks bezig, zo van, oh, ik moet klimmen en weet ik veel wat en ik moet me voorbereiden en dat soort dingen. En dan zie je die hele voorbereiding. En ook één keer dat hij wil gaan klimmen en dan halverwege, het voelt iets niet goed.
En hij heeft het gevoel dat hij vals speelde op een beginstuk. Van, zo van nee, dit is niet goed. Ik cancel dat hele ding. En dan een aantal jaar later probeert hij het weer. En dan gaat hij wel gewoon. En dat is, ja, dat is wel interessant. En tussendoor heb je dan dat hij... Want hij heeft eerder free solo beklimmingen gedaan. Dus echt, hij heeft er nu iets van drie. De drie grote soort van free solo's heeft hij gedaan. En daar vertelt hij dan over. En hij heeft ook een foundation. Dus dan gaat hij een klas langs en dan vertelt hij daarover. En hoe, ja, dan zie je eigenlijk soort van snippets van zijn leven. En dan hoe hij zich prept. En dan het laatste stuk is dan dat hij klimt. Dus dat is wel vet. Cool. En ik zat echt de hele tijd zo van, oh, die shots waren ook zo cool. Want dan zie je echt zo'n fucking drone shot. En zie je hem klimmen. En dan zo, oh ja, die kleine dingetjes zijn bomen dus daar beneden. Dat soort shit is echt vet. Oh. Ja, dat is geen zo, hoor. Hij had geen audio mee of zo, dat je nog hoorde. Nou, nee, maar de kamers hadden eerst cameramannen die gewoon hingen aan die clip. Maar dat werd vond hij te afleidend op sommige stukken. Dus hebben ze het gewoon remote gedaan. En sommige mensen die met drones en dan telelensen van de grond. En gewoon filmkamers automatisch. En dan heb je één zo'n shot. Dan zit zo'n gast zit zo in zo'n touw zo hem te filmen. En dan komt hij zo langs. En volgens mij was hij al iets van 3 uur aan het klimmen. En dan had hij een moeilijk stuk gehad. En dan keek hij echt zo naar de cameraman. En zei hij echt zo, yeah boy. En dan ging hij zo verder. Alsof er niks aan de hand was. Dat is zo vet. En dan liet ze ook de route zien. Dus hoe hij eigenlijk klimt met Google Maps zo in 3D. En dan zie je echt zo, oh, dan moet eerst een stuk omhoog. Maar dan dat stuk wordt dan veel te moeilijk. En dan heb je al een uur of twee geklommen of zo. Dus moet die stuk naar beneden. En dan moest hij kiezen tussen twee paden. Dus een soort van boulder probleem en een soort van ander soort probleem. En bij dat andere... En dan zat hij een soort van te debatteren van... Oké, moet ik dan een dino doen? Dus springen met twee handen naar het andere stuk? Of moet ik het rustig aandoen, mijn voet zo uitsteken? En dan eigenlijk op één voet... En dan de andere zo in die wand duwen en dan dat soort shit. Dan zit hij daar ook over na te denken samen met iemand anders waarmee die dan wel met touw even klimt hoe het allemaal een beetje in elkaar zit. En dan zegt die vent ook die bergenbeklimmer zijn zo'n vriend van hem zo van ja, ik kan hem niet tegenhouden. Dus ik probeer hem zo goed mogelijk te helpen. En ja. Dat soort, ja, man, jij kan niet zo over praten, dus ik moet wel. Ja. Want zei ja, nee, het is hij, nee, het is gewoon als iemand dan, nee, hij wilde het gewoon doen. En toen was hij klaar. En dan is het echt zo, oh, we gaan hier, oh, vet man, gefeliciteerd. Wat ga je nu doen? Nou, ik ga denk ik even hangboarden. Dus ik ga mijn vingers even trainen in mijn van. En dan zie ik wel wat ik ga doen. Is niet even een pauze. Nee, ik ga gewoon weer trainen, boeien. Ik heb het nu gedaan. Het is nu 's middags ongeveer. Dus mooi. Hij staat op Disney Plus volgens mij, toch? Ja, hij staat op Disney Plus. Hij stond ook een tijdje op Pathé thuis, maar nu niet meer. Hij is tijdelijk niet beschikbaar. Misschien is dat een Disney Plus ding. Ik zie National Geographic Disney ding. Plus staan. Ja, top. Hij staat in ieder geval op Disney Plus. Het is door National Geographic gemaakt. Oh ja, dat staat bij Disney Plus toch? Ja. Nou, leuk. Ja, echt cool. Vooral omdat nu de Boulder centra dicht zitten, had ik echt zin om dat. Nu wil ik, eigenlijk had ik dat niet moeten doen. Nu wil ik weer klimmen. Dus dat is niet zo handig. Al die dingen op de muur daarachter, zeg maar zo maken, zodat je... Ja, precies. Ja, ik heb in de garage wel wat een en ander hangen, maar dat is dan, ja. Slow hanging. Nee, precies, ja. Ah. Oké. Okay. Nou, nog met Disney, denk ik. Of niet, Henk? Ja, ik heb Soul gekeken. What's your name, honey? I'm Joe. I teach middle school band. Got it, go for it! En ik had het er al heel even met Richard en Niels over gehad. Maar ja, het zijn eeuwige positieve mensen. Dus daar kan ik zeker niet mee over hebben natuurlijk. Nou, ik bedoel het hoor. The story of Pixar continues. Yes. Ja, voor mij wel in ieder geval. Even... Als je de film niet gezien hebt en als je niet weet wat het over gaat. Pete Docter heeft geregisseerd samen met Kemp Powers. Dat is niet echt een bekende regisseur. Nee, bij, die heeft wat kleine dingen gedaan. Geschreven ook, schrijver ook van Star Trek Discovery. Ik denk dat hij dan zoveel hier aan heeft gedaan of meegedaan dat hij dan co-director is geworden. Oh, okay. Stem van Jamie Foxx, Tina Fey en Graham Norton. Oh, het gaat over Joe... Die dan een leraar muziek is. Het begint ook wel grappig. Dan hoor je het team van Disney. Hoor je helemaal. Weet je wat de fuck is dit? Maar dan blijkt dat het dan in een klasje zit. Dus ja, net zoals bij de Simpsons meestal. Nou ja. En dan zonder spoilers. Ja, hij ja.
wil eigenlijk... Hij heeft altijd een droom gehad om, zeg maar, heel groot in de muziek te worden. Maar eigenlijk is hij dus leraar muziek. Dan valt hij in een put. En dan gaat hij eigenlijk een soort van dood. Wat echt eigenlijk een soort van is. Niet eens, hij gaat dood, nee. En dan komt hij... Ja, zijn ziel komt dan ergens... waar andere zielen ook geboren worden. En waar andere zielen betekenis krijgen. En bla, bla, bla. Beetje sarcastisch toontje. Okay. Nou ja, letterlijk 20 minuten in de film... zei Rielle, mijn vrouw... Oké, als dit nog langer doorgaat... dan ben ik er wel echt een beetje klaar mee. En ik had eigenlijk wel hetzelfde gevoel. Zo, want, oh, Jesus. Ja, dit is gewoon niet zo leuk of zo. En waar ze dan... Ja, Pete Doctor natuurlijk ook van Inside Out... die ik al keihard bekritiseerd heb... bij de duimpje worstelen aflevering. Maar ja, dan heb je nog een soort van logica... van emoties waar je nog een beetje zelf aan kan vergelijken. Van, oh ja, ik heb boosheid en blij en dat soort dingen. Dat klinkt allemaal best wel logisch. Maar als ze dan die zieldingen gaan uitleggen, dan is ze van... Ja, maar dit heb je gewoon allemaal... Dit is gewoon allemaal verzonnen. Dit is gewoon echt allemaal verzonnen. Ze proberen een beetje hetzelfde te doen voor mijn gevoel. Ze van, oh kijk, je hebt dit soort dingen en dit soort dingen. En zo kunnen we een ziel uitleggen. Ja, oké, maar het is allemaal niet echt. Oh, oké. Okay. En bij Inside Out heb je misschien nog van... Ja, misschien is het onderzoek en misschien... Ja, dus, oh, op die manier. Oké. Okay. Het klinkt toch een beetje basis, maar vooruit. Voor kinderen is het leuk uitgelegd. En dit is ook van een soort van andere planeet. Zielen kijken letterlijk vanaf een soort van de ruimte... al niet de maan of weet ik veel... kijken dan op de planeet... en die gaan dan langzaam naar de aarde toe. Het was allemaal super vaag. En toen kwamen ze dus ook weer uiteindelijk wel op de echte wereld. Deden ze ook nog een Brave... als je die allemaal gezien hebt. Dus dan werd er ook nog een karakter, werd een kat of zoiets. Gedaantewisseling. Nou, dacht ik, ja, what the fuck doen jullie nou weer? Dat werkte vorige keer ook niet. Dus ja. Ik niet geslaagd. Toen de film klaar was, dacht ik echt van, ja. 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 Nou, maar je hebt gelijk hoor, Henk. Ja, je merkt gewoon heel erg dat ze met Inside Out hadden ze natuurlijk redelijk geslaagd iets ontastbaars tastbaar gemaakt. Ja. En je merkt heel erg dat ze dat bij Soul ook proberen. En daar lukt het dan niet bij. En dat is denk ik precies om de reden wat jij zegt. Dat je wel een gevoel hebt bij emoties. Dat je denkt, oké, ik heb jeugdherinneringen en die vergeet ik. En dat is dan een zwarte knikker. En dat kun je allemaal prima visualiseren. Alleen de dood of de ziel, dat wordt gewoon een stuk lastiger. En daar heb je natuurlijk allemaal een beeld bij. Maar dat deed ze bij Coco toch wel. Ja, maar bij Coco is het anders, want daar zit natuurlijk heel die Mexicaanse traditie nog aan vast. Dus er zijn wel echt verhalen hoe dat dan zo zou moeten zijn. En bij Soul is het natuurlijk echt compleet uit de duim gezogen. Dat is natuurlijk heel ander, tenminste een heel ander kaliber volgens mij. Bij Coco ligt er nog redelijk een soort van geschiedenis achter. Ja, nee, ja, ja, bij, ja, nee, ja, bij Coco is doen, dat toch? Bij Coco is dat heel goed gedaan, maar ja, dat was ook Disney in plaats van Pixar. Dus Nee, dat was toch Pixar? Dat was Pixar. Oh, kut. Zeg ik nog. Dat was toen een van de Pixar films die wel leuk vond. Ja, de laatste paar jaar de enige Pixar film waarvan zeiden van... Hey, dat was leuk. Ja. Ja. Oh, man. Naast Toy Story 4 dan. Zit een jank op de bank. Ja. De Coco. Arme Richard. Grappig dat ze dat weer dat je hem in het Nederlands moest kijken met je kinderen. Nou, dat maakt echt geen reet uit bij deze film. Oh, oké. En dat is heel knap. Als je dan dus zegt dat animatie dusdanig sterk is... dat je denkt dat het einde valt... Nou, ik voel hem wel, die brok. Vond ik. Ja, dat is echt leuk. Ik heb hem laatst ook nog, of vorig jaar ergens, afgelopen jaar, nog een keer Coco gekeken. Dat was echt een goede film. Maar deze is niet. Het zag er wel trouwens rete goed uit, maar dat maakt me nog geen reet meer uit. Daar ben ik dan echt klaar mee. Zo, ja, maar het zag er super goed uit. Ook bij Film Fans Podcast hadden ze het erover met Nerana. Nerana voelde hem. Dat merkte ik gewoon. Je had zo Niels en Nerana. En Niels die zat zo van, ja, nee, het was echt een leuke film. Altijd positief. En Rana had toch zo'n beetje zo van... Ja, ik weet niet. Het voelt toch niet helemaal... En toen dacht ik, yes, ik heb je. Ik kan je nu gewoon kunnen overtuigen. Ja, staat op een keer, ik trap hem. Ja, precies. Ik had gewoon kunnen intrappen dat jij het ook een kutfilm had gevonden. Ja. Gewoon een paar van die dingen. En dit klopt niet, en dit klopt niet, en dit is kut. Dat is wel waar. En ik kwam er eigenlijk helemaal op het laatst pas achter dat Jamie Foxx was. Toen dacht ik ook, ja. Oh, dit, ja. Waarom is dit zo'n bekende... naam voor. Ja, dat heeft het blijkbaar weer nodig. Nou, in Nederland was het Kenny B, een Nederlandse stem. Dat paste wel goed, wie? Trouwens. Kenny B van Parijs, hoe heet dat? Hoe heet dat nummer nou? Help eens even, jongens.
in Parijs. Ik weet het, maar ik laat jou lekker... Ja, laat me maar even. Weet je, Henk pakt wel een stukje onder. Praat Nederlands. Maar heel kort stukje voor de audio. Ja, doe maar een klein stukje. Frisse morgen in Parijs. Oké, en we zijn geflagd door YouTube. Dus. Ja, precies. En copyright strike. En eruit. Ja, want ze hadden bij Sol nog een soort van, ja, dan doen we het 2D met lijnen, maar die lijnen zijn dan wel weer 3D. Ja, het voelde allemaal weer een beetje zo van, we hebben weer het nieuws uit. Ja, zeiken hierover. Maar ja, net zoals bij Inside Out, dat je ook zeg maar, de club, Henk. Niet helemaal, zeg maar, vorm hadden. Dat hadden ze bij die Sol dingen ook. En ik vond die Tina Fey ook een beetje een zeikarakter. Nee. Ja, het is alsof ik naar mezelf zit te luisteren. Ja, dat is weer, Tessalder. Dat ben ik niet gewend van jou, Henk. Zo klinken we dus. Ja. Ja. Het kost al 4 jaar, maar dan heb je ook wat. Hè? Ik denk dat het de baby is. Let it all out, Henk. Ja, precies. Hij wordt nu een cynische oude man. Zoals van El Bundy wordt hij. Ja, precies. Back in my day. Ja. Ah, ja. Oké, we hebben nu een half uur. Gaan we nog één rondje en dan gaan we door met de volgende sectie. Dus, Sander. Ja. Oh nee. Dan moet iemand anders kiezen, denk ik. Jij mag kiezen voor Sander dan, denk ik. Ik ga dan kiezen voor Sander. Sander. Nou. Ga je het hebben over Austin Powers. Nou, dan hebben we meteen mijn stuk ook gehad. Dus goed, dan pakken we die wel mee. Oh, lekker. Pakken we hem samen, ja. Nou ja, dat is wel grappig. Pim was hier van het weekend even. Want ja, lockdown en allemaal eenzaam en verdrietig. Dus ik dacht, nou, huilig, we gaan eens even... Normaal gesproken gaan wij vaak klimmen. Voor de mensen die dat niet weten. En dan één keer in de week of zo. Ja. En nou, dat kan allemaal niet meer. En nu klom je bij elkaar op de bank. Sorry? Ik deed flauw het woord grapje. Ik zei, nu klom je bij elkaar op de bank. Ja, zeker. Dus dat was een beetje het idee van, nou, gaan we een keer even een biertje doen. Formaal. Oh, whisky. Dus ja, op een gegeven moment kwam, weet ik om wat voor reden, dan kwam Austin Powers te sprake. En toen dacht ik, nou, laten we dan Austin Powers kijken. Ja, en die pacing in die film, die was zo goed, dat we op een gegeven moment... Dat was echt... Was het zo van, ja, het is voorbij, nou, laten we dan deel 2 ook maar kijken. Ja, en toen was het zo van, ja, goed. Ja, dan moeten we deel 3 kijken. Ja, die derde duurt nog maar 1,5 uur, laten we die dan ook maar kijken. Ja, we hebben dat dus de tweede keer dat ik bij Sander ben geweest, dat was ergens in rond de middernacht of zo, of rond het begin van de ochtend, begin volgende dag een film aan hebben gezet. De vorige keer was dat Oh Brother Where Art Thou. En ja, dat is echt, ik weet niet wat dat is, maar Austin Powers, de eerste en de derde, die zijn echt, ja, daar heb ik eigenlijk niks over te zeggen. Twee was een beetje, dat zakte een beetje in. Toen zat ik echt van, ik weet niet of ik dit volhoud. En toen was hij gelukkig voorbij. En toen was 3 en toen was het echt van, yes. Dan heb je die opener met Tom Cruise en zo. En, ja, daar zit er weer helemaal in. Ja. Ja, het is zo flauw, maar ja, het blijft zo leuk. Ik blijf dat stukje met dat karretje en dat halletje zo briljant vinden. Ik nu ook aan denken, moet ik al lachen. Dat ik dus dat probeer te keren. Ik vind dat zo waanzinnig. Ja, het is nu ook een beetje een uitspraak geworden van als je ergens met klem zit, in ieder geval bij mij, dan zeg ik, ik heb mezelf ge-Austin Powered. Dan zit ik met zo'n camera statief door een iets te krappe gang of door een deur. En dat ik echt zo, god, hoe heb ik... Ik heb hem erin ik heb het zo gekregen, dus het moet er ook zo uit. Maar nee. Ja, het is echt, ik weet niet wat het is, maar die eerste film vind ik, denk ik, de eerste en de derde, die vind ik allebei even goed eigenlijk. En de tweede is de enige die minder is. In mijn geheugen was 3 gewoon een beetje raar met... Goldmember en zo. Ja, die Goldmember vond ik een beetje een vage... Maar dat is juist hilarisch, toch? Ja, hij zit er ook veel minder in dan ik me kan herinneren. Het valt eigenlijk wel mee. Ja, dat klopt ook wel. Het is vooral de vader van Austin Powers, Michael Caine, heb je heel veel. En dan ook met zijn... met Beyoncé. Dat is heel veel... Dat is een beetje de voorgrond. En dan die Goldmember, dat komt gewoon af en toe tussendoor. Mm. Ik denk maar 3 scènes of zo. Of misschien 4 dat hij in zit. Dat is een beetje wat... Die intro. En dan heb je op een gegeven moment dat hij bij Dr. Evil komt. In de submarine. En daar zit hij dan nog 2 of 3 keer. En dan heb je die achtervolging ook nog, volgens mij. Met dat auto, dat gouden klopautootje en zo. Dat soort dingen. Het is een beetje een soort van wat Anthony Hopkins, een hele rare vergelijking, maar wat Hannibal Lecter is natuurlijk in Silence of the Lambs. Dat hij soort van, als hij er is, dan is het soort van, dan draait het allemaal om hem. Dus dan lijkt het net of de hele film omgaat, terwijl hij maar misschien een kwartier, 20 minuten in de film zit of zo. Ja, dat is het in de jaren 70. Ja, het is echt fucking gouden klomp rolschaat. Al die nummers ook, dat is wel een grote verandering. Dat ze dan al die...
Het is zo bijna dat soms een halve musical is. Dat had je volgens mij bij 1 en 2 had je dat niet echt. Nee, dat klopt. Ja. Nou, dat valt toch wel mee. Je had alleen in deel 2 heb je dat hij gaat zingen. Gaat zitten hier op de piano met Minimi. Oh, ja. In die vulkaan. Ja. Oh ja. Ja, dat ja. Maar dan speelt hij gewoon voor zijn mensen. Hier is het echt in die cel is het echt gewoon een hele act. En bij Daddy Wasn't There was ook een soort van videoclip. Oh, dude. Videoclip. Oh ja, dat is waar ook. Dat is erin. En dat opening nummer is natuurlijk veel groter. Maar ja, dat is gewoon een budget ding, denk ik. Maar ik weet niet. Dat is gewoon 1 en 3. Dat is echt, ik vond vooral, wat me verbaasde was dat 1 echt, waar ik echt zo zat van, oké, deze film, ik kan er eigenlijk niet echt veel op aanmerken. Het is precies wat het is het precies. Het is een beetje net zoals wat de eerste Back to the Future is, of de eerste Ghostbusters. Het is precies, gewoon, het is eigenlijk in die vorm is het de perfecte film, eigenlijk. Ja. Zo. Ja, ik zou er niks uithalen of zo. Nee, dat klopt wel. Nee. Welke is dat met Madonna? Is dat die tweede? Dat is de... Dat is de tweede, ja. Dat is de tweede. Dat is de titelsong daarvan is van Beautiful Stranger of zoiets. Maar zit ze nou ook in die film? Was dat echt alleen in die videoclip van haar dat hij dan... Nee, alleen, je hoort alleen de song. Je ziet haar verder niet, godzijdank. Ja, hij zat in haar videoclip, toch? Yeah. Ja, precies. Ja, maar ik vroeg me af of het ook andersom ook was. Net zoals bij James Bond toen. Nee, ook, het is gewoon elke keer als Madonna erbij zit, is het de slechtste uit de serie. James Bond is dat ook zo. Ja, als Madonna erin zit, is het slechtste. Ja, het is gewoon zo van... Ja, is wel waar. Ja. In parallel. Maar, als een powers marathon. Toch. Maar het mooiste, wat vond je het mooiste stukje, mooiste scène, Sander? Oh jee, maar dat vind ik echt heel lastig, want er zijn zoveel vette scènes. Okay, ik denk dat de scène die ik het leukste vind, is... Godverdomme, ik heb haar in mijn mond. Blech. Gebeurt hier gewoon live. Er is één scène met Goldmember. Die quote ik gewoon heel vaak. Ik denk dat ik die dan maar neem. Dat is dat hij zo van... Smoke in a pancake. Ja. Pipe in a grip. Ik weet niet waarom. Ik vind het zo hilarisch. Dat is zo'n domme. Ik vind het gewoon zo weird. Ook omdat die hele Goldmember... heeft helemaal niks met Nederland te maken. Want hij heeft gewoon een Duits accent. Hij zegt scheisse. Hij zegt ook scheisse. Het is zo fucking lui. Het is zo slecht, maar het is zo hilarisch. Het is echt super lui. Staan ze op Netflix of Amazon? Of hoe zijn ze het... We hadden ze op Blu-ray. Oh. Ja. Ze zijn netje in de kast staan zelfs. Ja, zeker. Nou, dat moet je naast 2001 hebben staan natuurlijk. Ja. Austin Powers. Nee, gewoon zo er tussenin gesandwiched. Ja, precies. Dat je ze eigenlijk niet wil aanraken. A man of culture, you see. Ja, precies. En jouw favoriete scène, Pip? Ik denk dat dat de opener is eigenlijk van 3. Dat het Tom Cruise is en Gwyneth Paltrow en Danny DeVito als Mini-Me. Ja. Weet je wel, echt zo. Het is een parodie van een parodie geworden. Zodat het weer bijna rond is. En dat vond ik wel heel grappig. Dat het echt zo, en dan Steven Spielberg zit erin, dat was ik vergeten. Oh, ja. Die regisseert dat. En die zit in die backflip. Ja, die gaat dan zo salters maken en dat soort shit in dat muzikale nummer. Wat dan de opener is. En dat is echt zo van, dat zo'n film... Het zover heeft geschopt. Dat doet me een beetje denken aan Tropic Thunder. Dat je ook echt gewoon allemaal mensen ziet. Van, oh ja, die doen er allemaal aan mee. En Robert Downey Jr. doet eraan mee. En dat soort dingen. En dan heb je zoiets van... Oké, dus er zit toch nog een soort van ziel in Hollywood. En dan krijg je toch gewoon een beetje optimistische hoop. Van oké, ze nemen zichzelf niet altijd al te serieus. En dat maakt het wel leuk. Dat is een soort van de perfecte samenvatting van die film. Dat is zo flauw, maar zo goed gedaan. Dat het weer een soort van... Wie een soort van status heeft op zichzelf. Nee. Moet ik nog een keer terugkomen? Deel 4? Ja, er gaan volgens mij al jaren geruchten dat er ooit nog een 4 komt. Maar volgens mij nog steeds niks concreets. Ik denk niet dat het inmiddels ooit nog gaat gebeuren eigenlijk. Ja, ik voor mij hoeft het niet. Maar kan het en nog? En die Vern Troyer van die Mini-Me, die is ook overleden inmiddels volgens mij. Dus, ja, het is een beetje... Nee. Of ze moeten full bore gaan en dat ze echt gewoon de Austin Powers doen van met Tom Cruise en Gwyneth Paltrow, dat ze dat gewoon een film maken en dat het eigenlijk gewoon bijna een soort van een parodie wordt. Of ze moeten gewoon zeggen van fuck it, of Austin Powers heel oud en dan kan Michael Caine eigenlijk de oude Austin Powers spelen. Dan lijkt hij heel erg veel op zijn vader of zoiets, weet je wel, dat soort shit. Dat kan, maar het hoeft niet. Ik ben een beetje bang, want Mike Myers is niet echt grappig meer of zo. Ik weet niet. Nee.
Laatste keer dat de Austin Powers 4 IMDb-page is geüpdate was 20 februari 2017. Oh. Ja. Ja, weet je, voor mij hoeft het niet. En met okay. COVID zitten denk ik ook niet echt in. Dat denk ik ook. Sander, voor Richard. Oeh, ja, pak keuze even genoeg. Mijn documentje erbij. Wat zeg je? Pak even mijn documentje er weer bij. Even kijken, voor Richard. Oh, dan ben ik, dat is misschien heel flauw, want er staan best wel veel vette dingen tussen. Maar ik ben eigenlijk het meest benieuwd naar de SpongeBob movie. Oh, oh shit. Cool. Sponge on the Run, dat is die nieuwe, toch? Met Keanu Reeves. Ja. Zit erin. Oh, als Sage, als de Sage, toch? Ja, Sage, ja het is Sage. Wel... Ik heb er van afgelopen zondag gekeken. En ja, het is... Ik heb die eerste SpongeBob film ook al gezien, wat een jaar geleden. En dat was met David Hasselhoff toen nog. Ja. Oh, ja, Jesus. Het is SpongeBob. Het is super grappig, het is flauw, het is melig, het zit vol met grapjes. Het is leuk voor kinderen, het is leuk voor volwassenen. Ja, het zit... Ook hier weer, want het doel is... Ik heb zondag gekeken, ik moet nu alweer nadenken waar die over gaat. het gaat over zijn slak, Garrett. Of Gary, sorry. Gerrit op zijn Nederlands. Gerrit. Die wordt ontvoerd door Neptunus, want die heeft een nieuwe zalf nodig. En dan die strijkt altijd met slakken langs zijn gezicht om zijn huid strak te houden. maar ja, alle slakken zijn op en er is er nog één over en dat is Gary. Dus die wordt gekidnapt door Neptunus. En SpongeBob gaat natuurlijk achteraan om hem te redden. Dan met Patrick. En ja. Dat komt goed uit, want Plankton, dat is dat groene pupje, ja, die kan daarmee namelijk ook het recept stelen voor de Grandburgers. Hoe is het? Krusty Krabbers. Die hamburgers. In ieder geval, die wil bestelen. Yeah. Dus hij heeft zoiets als SpongeBob weg is. Dat is eigenlijk het grote geheim. Waarom die hamburgers lekker zijn, dan kan ik het ook overnemen. Ja, en dan gaat SpongeBob dus op zoek naar zijn kleine slakje. En hij komt uiteraard weer per ongeluk in onze wereld terecht. En daar gaat het dus helemaal mis met Keanu Reeves. En er zitten nog meer cameo's in van bekende mensen. Het slaat eigenlijk helemaal nergens op die scène. Want het is gewoon er zit in één keer een hele western... Western setting. maar gewoon een verlaten dorp. En daar kunnen blijkbaar alleen maar cowboys wonen. En dat zijn dan weer zombie cowboys. Dus het is heel bizar. En ik zal niet zeggen wie er allemaal in zitten. Maar er zitten wat bekende koppen in. Nou, Keanu Reeves, die zagen we natuurlijk al in de publiciteit voorbij komen. Die is inderdaad het soort van orakel. Die vertelt van, je moet aan jezelf denken. En je moet moed verzamelen. En allemaal dat ze moed verzamelen om de goede dingen te doen. En dan vind je uiteindelijk wat je vinden wil. Zoiets, bla bla. Maar ja, goed. Hebben SpongeBob één oor in, ander oor uit. Dus het gaat ook helemaal nergens over. Dus het verbaast me ook hoeveel Keanu Reeves erin zit. Hij is echt bijna gewoon, het is echt een bijrol. Dat was super grappig. Ja, okay. Dus hij gaat echt constant mee. En het is best wel goed gemaakt, want SpongeBob was natuurlijk altijd 2D. Hij is nu 3D, maar het is wel weer 3D getweedeed. Een beetje, net zoals een beetje de Peanuts movie? Ja, precies dat, ja. Oh, okay. En een beetje dat wat Spider-Verse ook had, dat je een soort van die frames, weet je, de hakketakken voelt. Alsof ze frames zelfshaded ziet er super vet uit, ja. Nou, niet zozeer dat zelfshaded, maar meer dat hoe de animatie op hakken is. De framerate loopt niet gelijk met de animatie. Precies, ja. En dat werkt wel heel sterk. En het is gewoon een super grappig film. Derde dus, film, toch? Ik kan me herinneren dat ik de eerste film nog heb gezien. Die was gewoon nog 2D. Ja. Ik, dat is volgens mij nummer 3 alweer. Ja, die had de tweede film, dat was Sponge Out of Water volgens mij. Die heb ik ook nooit gezien, maar dat was helemaal 3D. En dit is dan weer een soort van stapje terug. Ja, dit is eigenlijk 3D of 2D getekend met 3D technieken. Dat was een beetje de truc. Dat is wel cool. Dus, maar is het een beetje, dat vraag ik me af, is het echt weer een beetje old school SpongeBob zoals het was toen wij het keken, zeg maar? Ja, nou ja, dit is grappig dat hij zich erbij keken, want er zit natuurlijk wat jaartjes tussen ons. Dus SpongeBob is echt een beetje na mijn tijd dat ik tekenfilms keek. Maar goed, want ik heb natuurlijk wel een paar afleveringen gezien. Ik heb de eerste film heb ik hier ook in de kast staan. Ik kan er net niet bij, want er zit een glasplaat voor ons. Ik heb erbij gehaald. Maar die vond ik sowieso wel super grappig. Dingen gekeken als Richard's kinderen. Ja. SpongeBob was wel echt zeg maar cartoon days voor mij. Precies, ik zag natuurlijk wel die popcultuur referentie. Ja. Hè? Want ik had ook zo'n geel shirt waar alleen zijn ogen en zijn neus en zijn mond op zaten toen de tijd. Ja. Dus daar ging ik wel in mee. En ik vond SpongeBob super grappig. Want een sponge die leeft onder water in een ananas is al gewoon grappig. En als je ook nog... ook iets grappigs van weten maken, dan is dat gewoon super leuk. Dus ja, ik vond het wel grappig. Het staat gewoon op Netflix. Dus ik zou zeggen, kijk op.
Oh, dus als je natuurlijk SpongeBob-fan bent en zo niet, dan kun je hem ook kijken. Maar dus Henk, het is beter dan Sol. Ik weet niet of dat jou ik nog helpt om... Ik heb SpongeBob een beetje onder, ja, onder hetzelfde geschaard als die vroegere Cow and Chicken en zo. Oh daar man, dat was mijn shit, bro. Ja, ja, dat kon echt niet tegen die humor. Dat vond ik gewoon helemaal niks. Dus ja, ik heb nooit SpongeBob gekeken. Ja, echt toen Cartoon Network nog Cartoon Network was met... Dexter's Laboratory, Johnny Bravo, Powerpuff Girls. Ja, Powerpuff Girls en Courage the Cowardly Dog. Ja. Ja, dat was het. En The Simpsons voor mij. Dat was een beetje mijn jeugd. Ren en Stimpy, kijken jullie dat? Ja. Dat was ook zo vet. Ja. Als je dat terugkijkt, is het echt zo van, yo, what the fuck? Die shit is echt gestoord. Cow and Chicken en... Rocko's Modern Life. Ja, precies. Er zitten allemaal dingen in van... Wacht eens even. Dit pull je niet nu. Want Rocco heeft volgens mij een scène dat hij bij een sekslijn gaat werken. Dat soort dingen, om geld te verdienen. En bij Cow and Chicken heb je dus die soort van transgender duivel dude die super gay is. En dan heb je bij Powerpuff Girls heb je dat ook. Waar je echt nu zo van denkt van... Daar zouden mensen over gaan klagen als het nu een ding was. Als het niet soort van heel erg voorzichtig werd gedaan. Nee, je was gewoon een bad guy, een soort van rare kerel. Een aap met hersenen in een helm. En dat is een beetje een soort van hier. Ja. Maar vroeger kon gewoon veel meer, heb ik het idee. Ja. Ook, vroeger keek ik file achterwerk. En had je Purno. Dat was dan voor kinderen. In Creatief met Kirk, met die Theo en Thea. Dat had ook heel veel edgy shit in, om het zo maar te zeggen. Dan denk je echt van, waarom... Je hebt nu toch tegenwoordig weer die Noorse tekenfilmserie waar zoveel om te doen is. Oh, die gast met die lange piemel. Ja, dat is Scandinavië. Dat is altijd weird. Ja. Pardon? Ja, die doet alles. Die heeft een hele lange piemel en daar kan hij alles mee. Daar doet hij alles mee, ja. En die zie je dan ook echt. Dat moet ik zien. Het is net een rietje zo. Maar je ziet nooit de penis zelf. Het is echt, hij heeft zo'n soort van zwempakachtig ding super aan. En als hij, ja, super. Hoe heet dat? Ik ga het nu opzoeken. Ik weet niet. Zoek gewoon naar Scandinavian long dick cartoon. Swedish penis cartoon. Of ja, precies. Daar kom je wel plezier met je zoeksuggesties dadelijk, maar whatever. Ja, dat was helemaal een ophef over, om het zo maar te zeggen. Dat is echt... enigszins begrijpelijk. Denmark Marsh's Children's Division about Men with Giant Penis. Ja. Oké. Okay. Dan maar even wat te doen vanavond. Hij staat te barbecue met zijn leuter. Wat is dit nou weer? Ja, nou, dat dus. En dat kan gewoon allemaal. Ja, precies. Nou, pas helemaal niet superhelden. Sander nog even wat pornografische Scandinavische tekenfilms aan het bekijken is. Richard. Ja. Wat heb je van Bimbo? Ja. Die mag nog wel even. Ja, zeker. nou, hoop rewatches zie ik. Ja, ach, ja, het is wat. Maar ook met Sander gekeken op Brother Ardell van de Coen Brothers. Who elected you leader of this outfit? Well, Pete, I figured it should be the one with the capacity for abstract thought. Nou, wil je het er ook over hebben, Sander? Nou, ik kan het heel even snel over hebben. We hebben het al zo vaak over die film gehad. Ja, maar waarom ging je weer kijken dan? Wat is de reden? We hadden het over van... Ja, ik weet niet. Ja, Pim had het over... Echt specifiek over die film, volgens mij. Ik kan me donker staat gaan herinneren wat ik zei. En toen keken we, stond hij op Netflix en dat stond hij. Ze van, nou, kijk. We hadden het over Coen Brothers films, denk ik. En ik had zo van, oh, Brother, where art thou? Daar heb ik al een tijdje... Volgens mij zeiden we een paar quotes over die shit, wat zo gebeurd had. En toen dachten we, we kunnen hem kijken. Hey, hij staat op Netflix. Hey, we zetten hem aan. En toen waren we hem aan het kijken. Dus Maar inderdaad, voor mij was het ook jaren geleden dat ik het echt een briljant film vind. Ja, de muziek vooral. Dat is echt insane. Hoe goed die muziek eigenlijk is. Dan doet me een beetje denken aan wat de Blues Brothers ook deed. Zo van, het is een toffe film, maar door de muziek wordt het soort van krijgt het next level. Ja. Het is echt, ik weet niet wat dat is met die film, maar het is echt gewoon echt heel, heel tof gedaan. En fucking George Clooney als de Dapper Dan man. Het is allemaal zo droogkloterijen. Ja, het is heel raar eigenlijk. Maar ik vind dat de Coen Brothers, dat is gewoon echt mijn humor. Ik weet dat, volgens mij Henk bijvoorbeeld, vindt er echt een reet aan. Maar ik vind het fantastisch. Ik vind het echt heerlijk. Het is een beetje wat Coen Brothers doet. Het is een soort van... Zij zijn heel goed in Americana. Dus een soort van Amerikaanse verhalen. Ja. Mythes en legenden en dat soort dingen. Een beetje mixen met Bible Belt-achtige shit. En Amerikaanse popcultuur. Dus Amerikanen uit de geschiedenis. En dat allemaal zo voorbij komt. Dat Fargo heeft ook zo'n... Dat is echt zo typisch Amerikaans. Maar het is ook echt een perfecte mix van alles. Weet je? Ja.
ja, het is eigenlijk gewoon een bijbelverhaal wat ze dan eigenlijk een soort van aantal honderd jaar later doen. Hmm. Dat is een beetje de Exodus volgens mij. Ja, een beetje de Odyssee. Ja, Odyssee, ja, ja. Oh, die wordt er Homer. Homer? Ja. Die wordt ook gequote als, ja, als writer van de epic poem The Odyssey. Ja, ja, serieus, al lachen. Ja, precies. En dat is dus dat hele, hele ding. Dus toen ik hem voor de allereerste keer zag, toen was ik best wel jong, dus begreep ik het niet super goed. Zeg maar, waarom opeens stroomt die hele toko over? Maar in de film zelf zeggen ze dat ook een paar keer. Van oké, ze gaan dit gewoon afwallen. En we moeten er zijn voordat als er water is. En dat loopt dan weer samen. Ja, dat is de hele premise. Van, ja, daar ligt een schat begraven. Die heeft hij daar neergelegd. Ze moeten dus uitbreken, zodat ze op tijd daar kunnen zijn om dat geld te kunnen pakken. Ja, want anders dan ligt het onder het water. En dat is dan eigenlijk weer een leugen, want eigenlijk wil hij zijn vrouw zien en dat soort shit. Dus dat is... ja. Kijk, ik weet niet wat het is. Perfecte casting. Perfecte muziek. Dat is ook zo'n film. Eigenlijk ook een perfecte film in dat opzicht. Ook gewoon wat ik heel knap vind. En dat is niet per se voor deze film, maar gewoon voor de Coen Brothers in general. Dat ze gewoon met hele scherpe dialoog eigenlijk gewoon in twee of drie zinnen een fantastisch personage neer kunnen zetten. Ja. Als je denkt bijvoorbeeld die governor, die Pepe O'Daniel, die zegt volgens mij, die heeft denk ik 10 regels dialogue of zo, maar dat is zo'n invloedrijk personage in die film. Of Jesus Quintana in de Big Lebowski, die heeft ook maar 10 regels tekst of zo, maar die maakt gewoon die hele film. Dat is echt fantastisch. Dat is echt geniaal. Maar is het ook de beste Coen Brothers film die er is? Nee, dat is Big Lebowski. Nee, dat is No Country for Old Men is mijn beste Coen Brothers film. Man. Ja, Big Lebowski is mijn all-time favorite. Gewoon, misschien niet de beste film, maar gewoon mijn favoriete film of all-time. Ah, okay. Dus ja, die moet gewoon nummer 1 voor mij. Ja, voor mij is dat No Country for Old Men. Dat is voor mij echt zo van... Het is zo goed dat ik gewoon niet kan beschrijven hoe vet ik hem vind eigenlijk. En dan is de Big Lebowski een goede tweede. Ik was wel blij dat we die toen ooit in de bios weer hadden gezien. Ja, klopt, ja. Oh man. Nu moet ik die film weer gaan kijken. Kijken we de volgende keer als ik langskom. Kijken we de Big Lebowski. Ja, goed. Kijk, cool. Oké, Henk, moet ik voor jou kiezen? Yes. Over vervelende, overgeproduceerde nummers gesproken. The Bodyguard? Of is dat de serie The Bodyguard? Nee, dat is een film, een oude film. Met Kevin Costner en Whitney. Wil je daarover hebben? Wil jij het erover hebben? Ja. Per se. Frank Farmer, Rachel Mirren. Well, you don't look like a bodyguard. It's my disguise. Dat is wel interessant. Ja. Waarom heb ik hem gekeken? Ja, ik kwam op tv langs. Ja. En ik was op zich wel benieuwd... Gewoon van, nou ja, ik had er best wel prima herinneringen aan. Film uit 1992. We hadden volgens mij net het begin gemist of zo. Een paar eerste minuten, maar verder wel. Maar keihard geëdit die film, joh. Ik zat echt zo van, yo, had even een beetje filler in deze. Het gaat echt van de hak op de tak. Zo van, oh ja, nu zijn ze bij dat feestje. Nu zijn ze weer daar. Nu zijn ze weer daar. Waar gaat... Dus het was, ja, dat was me niet of dat zat niet in mijn hoofd van, oh ja, deze film is eigenlijk best wel een beetje, ja... Sporadisch. Rare, losstaande scènes waarin je niet echt het idee hebt wat nou eigenlijk de tijdverloop is. En ja, dan opeens, dan dat hebben we waarschijnlijk gemist. Volgens mij aan het begin wordt ze bedreigd en daardoor komt die Kevin Costner dan bij. En wij kwamen binnen, soort van, toen hij... gevraagd werd door een paar van die gasten van, hey, wil je dat toch dan even doen? Kevin Costner vind ik op zich wel cool. Waterworld ook echt een hele coole film. Dus ja, ik zou zo Waterworld nog een keer kunnen zien en denken, ah, dat is een leuke film. Vet. Dus ik dacht, ah ja, Kevin Costner, vet. Laten we nog een keer kijken. En die Whitney Houston is gewoon een beetje een irritante vrouw wat ze ook moet spelen. Dus ik denk dat ze dat eigenlijk ook best wel goed doet. Ja, gewoon zo'n standaard diva, toch? Tegen de soort van straight man, Kevin Costner, bodyguard shit. No fun. Dus ze is een beetje zo van, oh ja, ik wil eigenlijk een beetje typisch wat een goede film als je het hebt over lockdown films. Zo, zij wordt ook een beetje gelockdown natuurlijk. Zij mag nergens heen. Dan gaat ze een beetje zeiken over, ja, maar ik wil naar mijn vrienden toe en ik kan niet. Dan kunnen we dat dan niet toch doen. Toen dacht ik, ah, wel grappig dat ze deze film gekozen hebben om weer op de tv te zetten. Maar dat hij een 6,3 heeft, is eigenlijk wel waar.
Ja, het was gewoon niet zo'n spectaculair goede film. Kwam die film niet op tv na zo'n Whitney Houston documentaire? Want ik kan me herinneren dat ik op tv een Whitney Houston documentaire voorbij zag komen. En ik weet niet waarom ze opeens thema Whitney Houston hadden of zo, maar ja. Volgende keer met Celine Dion. Oh my god. Het is wel veel reclames draaien. En toen zei ik nog later, toen de film hadden gekeken, zei ik nog van, hey, dat is ook die serie, The Bodyguard. En die heb ik nooit afgekeken, maar de eerste paar afleveringen boeiden me wel aardig. Ja, ik heb hem toen helemaal gezien. Ik vond hem wel tof. Ja, die was wel cool. Volgens mij zei ik dat ook tegen Rielle. Van, oh, volgens mij vond Pim hem wel cool. Ja, afgekeken. Ik kan hem ook amper herinneren, trouwens. Maar er zaten wel toffe dingen in. Laten we zo zeggen. Ja, maar hij was leuk genoeg. Zo Netflix, zo. Het was wel aardig. Ja, zo, oké. Ja, hij speelt toch automatisch af, dus whatever. Maar is het nou echt een serie gebaseerd op de film, of is het gewoon toevallig dat het allebei de Bodyguard heet? Het is een beetje zoiets. Het is wel van dat standaard van, oh, ik ga je op beschermen en eerst kunnen we elkaar niet luchten, want ik mag niks en dan worden we toch verliefd op elkaar, bla bla bla. Maar dan houdt eigenlijk waar dan de Bodyguard soort van dat punt is, of ze zijn bij elkaar en alles loopt goed af, bla bla bla. Dan, dat is bij The Bodyguard de serie, de Britse serie, dat is ongeveer op de helft. Er gebeurt veel meer achter. Dus en aan het begin heeft hij nog zo'n hele laag dat hij PTSD heeft, volgens mij, toch? Zoiets. Ja, ja, het begint dan met die bommelding. Ja. Oh, hij dan zo'n dat hij dan in de trein zo'n terrorist soort van praat. Zo van, oké, waarom blaas je jezelf op? En dat net zolang totdat de politie erbij is. En dan wil hij eigenlijk geen geweld. Hij heeft al genoeg geweld gezien. Kan ook zonder. En dan zo begint dat een beetje. Dat en hij zijn. Werkt dan als bodyguard, volgens mij. Of hij krijgt dan, hij is dan net op weg naar de klus als bodyguard. Dus dan heeft hij meteen al halve politiekorps gezien voordat hij begint met werken. Ja. Maar Kevin Costner daar ook niet last van in de film? Die heeft toch ook zo'n soort van trauma, toch? Niet. Hij is toch niet zomaar gewoon haar bodyguard? Hij heeft toch ook zo van, nou, neem jij dit rustige klusje maar om een diva te beschermen? Ja, ik denk dat we daardoor misschien net de eerste 5 minuten van die film al die exposition hebben gemist. Zou kunnen. Zou zomaar kunnen, ja. Maar ik had niet het idee dat hij daarna nog een keer zo'n soort van flashback kreeg van, oh ja, ik heb PTSD, ik kan dit niet aan of zo. Dus was hij gewoon cold hard en kon hij gewoon alles. Ja, misschien is dat wel de angle. Of hij kan ook zo van, hij gaat almost retirement. Weet je wel, dat je kan elk soort van begin verzinnen voor extra tension en dat soort dingen. Wat ik wel goed vond en misschien ook wel meer van de tijd of zo. Dat er echt wel key characters doodgaan. Of in ieder geval wel side characters, maar wel redelijke key side characters. Die gaan dan dood dat je denkt, ah, nou ja, dit gebeurt tegenwoordig wat minder. Behalve in bepaalde series, zeg maar. Maar je verwacht het niet meer. Toen werd er eens iemand neergepoft, dacht ik, wow, ah. Nou, dat is eigenlijk wel lekker verfrissend. Dat heeft dan ook echt consequenties voor het verhaal. Zo denk ik, dat is ook wel een keer goed. Mag ook wel eens een keer. Ja, ik snap wat je bedoelt. Ja. Prima, oké-ish filmpje, beetje raar geedit. Als je hem nog een keer wil zien. Zitten we precies op de 1... Nee, dat is niet helemaal waar. Maar voor mijn teller zitten we op de 1 uur mark. Voor jullie ongeveer ook wel. Misschien vast wel. Stukjes die we doorheen hebben gegooid. Hebben we een mooi deze stuk gehad. Gaan we nu naar... Wat kijken we nu? En deze sectie gaan we natuurlijk beginnen met de nieuwe Marvel-serie WandaVision. Wanda and Vision. Aren't we a five pair? This is our home now. I want us to fit in. En naast mij hebben we natuurlijk Richard, maar ook Sander deze gezien. Ja, het is leuk. Wacht even, dit moet je even goed doen, want we hebben natuurlijk ook nog spoilers. En sommige mensen zijn natuurlijk aan het kijken en die willen niet helemaal, of die willen nog gaan zien. Die denken, we gaan hem bingen. Ik denk dat ik hoorde ook ergens iemand zeggen, joh, dit is echt een fantastische serie om te bingen straks. Dat denk ik eigenlijk ook. Ja. Dus we gaan eerst heel even kort over hebben wat we er nu van vinden, de eerste 4 afleveringen. Dan gaan we even de spoiler warning en dan moet je even doorspoelen of niet luisteren of zo. Of een YouTube kan je het in ieder geval aanklikken. Hè? Maken we van die mooie Hoe doen we dat voor de luisteraars? Dat zij weten waar ze moeten skippen? Daar houden we 10 minuutjes aan. Nou, we kunnen wel eventjes een timestamp in de show notes zetten. Dat kan toch? Oh, dat doen we dat. Ja. Oké.
Ja, ik vind het goed. Richard. Ja, nou laten we het zo goed mogelijk houden qua spoilers dan. Ja, ik gewoon wat vond je er? Wat vind je er nu? Wat vind je de leuke serie? Vind je de goede serie? Nu wel, na aflevering 4. Maar ik vind wel echt gedurfd. Dat ik denk van, het is wel, ze hadden zo makkelijk een serie van een Marvel film serie kunnen maken. Dat ze dan dit kiezen om mee te beginnen. Maar ik vind het wel lef hebben. Zo'n... Is natuurlijk niet helemaal zo, want eigenlijk wilden ze met Falcon en de Winter Soldier beginnen. Dat klopt. En toen kwam deze makkelijker naar voren. Dat is wat, bla. Zeker, dat is natuurlijk wat meer generieke Marvel series straks waarschijnlijk. Ik vind het maar ze hadden ook kunnen wachten, dat is zeker waar. Dat is zeker. Ik vind het wel vrij. Ik denk, weet je, die eerste twee en dan die derde al, kun je nou misschien net iets mee. Maar ik kan me echt voorstellen dat je met die eerste twee afleveringen denkt van, waar zit ik naar te kijken? Kijk, als je natuurlijk de Marvel films kijkt en je weet wie Scarlet Witch is, dan dat helpt wel. Als je een beetje haar backstory weet, dan weet je een beetje van er is iets gaande en het ontpopt zich langzaam tot datgene wat het dan zou moeten zijn. Ja, ik ben wel enthousiast. Vooral naar de vierde. Toen dacht ik echt van, toen dat ik echt achter mijn tv-scherm dat ik dacht van, nu gaat het los. Wel net op tijd. En dat is misschien, dat sluit aan bij wat je net zei, Henk, met dat een ideale serie is om te binge-watchen. Ik denk dat het. Ik snap waarom Disney 1 aflevering per week opzet. Want zo hou je natuurlijk het langst mogelijk de abonnees binnen. Alleen nou juist bij deze serie werkt het eigenlijk bijzonder slecht. Je zou bij deze serie zou er eigenlijk. Niet zeggen binnen 8 uur er doorheen moeten jagen. Of ze duren zelfs maar een half uurtje, geloof ik, aflevering. Dus ben je nog sneller klaar. Ja. Maar wij hebben het geduld wel, denk ik, als Marvel-fan. Maar ik denk dat heel veel mensen denken na 2 afleveringen van, nou, als dit het is, dan laat maar zitten. Het is echt een half uur per aflevering? Ja, 35 minuten bij. Ja, 32 minuten. Nou, minder. Want ik was dus verbaasd. Ik zat te meten op een gegeven moment. Want ik vond wel dat het zo snel voorbij was. En dat bleek dus dat er zit iets van 6 minuten credits in of zo. In de aflevering. Dat is echt, het is meer 25 minuten dan 30 minuten, hoor. Oké. Ja, het was, ik vond het pittig, hoor. Die eerste paar afleveringen heb ik echt door bijna... wel doorheen moeten zwoegen. Ja, dat snap ik. Ik wel. Omdat er eigenlijk zo weinig gebeurt. Dat je denkt, oké. En toen kwam 4, dacht ik, jemig. Oh. Eindelijk. Ik heb precies het tegenovergesteld. Ik vond juist de eerste 3 afleveringen heel tof. Omdat dat heel raar was. En het soort van echt het antithese is van alles wat ik van Marvel gewend ben. En toen kwam aflevering 4. En toen ging het toch weer wat meer... Ja, je standaard werd toch wel een beetje wat meer Marvel-achtig. En toen had ik weer zoiets van, dat vind ik nou juist jammer. Er zat er ook, zonder dan dingen te spoilen, zat er ook een bepaald personage in waar ik me ook echt groen en geel ergerde gelijk. Gewoon omdat ik het acteerwerk niet zo goed vond en het schrijfwerk niet zo goed. En ik hoop dat het niet daarna nu zeg maar steeds meer dat wordt. Maar daar ben ik wel bang voor. Ja, maar ligt dat ook niet in de film? Juist dat mysterie en niet weten wat aan de hand is. Nee, zeker als niet Marvel fan. Ik heb geen flauw idee wat de backstory van Scarlet Witch is. Dus voor mij is het allemaal een verrassing. Heb je alle Marvel films gezien, bro? Ja, 1 keer. Zou ik voor, ik ook. Zou ik voor de spoiler dingen, zou ik gewoon vragen gaan stellen als niet-kijker? En omdat jullie alles vertellen tegen mij, want boeien. Ja. ik moet zeggen, ik had dus in de eerste 2 afleveringen, of de eerste 3 afleveringen gekeken. Ja, de eerste 3. En toen dacht ik, oké, nu ben ik er klaar mee. Nu ga ik YouTube-video's kijken van Looper heb ik voornamelijk gekeken. Dat is wel een leuk YouTube-kanaal. Die dan in 7 minuten per aflevering uitleggen wat alle referenties zijn. En toen zat ik echt zo van, oké. Dit had ik dus allemaal nooit kunnen weten. Zelfs als Marvel-fan had ik dit nooit kunnen weten. Ik ga er ook niet de hele tijd lopen uitzoeken wat elk cijfertje en dingetje is. En er is dus blijkbaar wel een hele betekenis achter. En dat is dan wel oké-ish. Maar dat kan je dus alleen maar bijna snappen op het moment dat je dat soort video's gaat kijken. En dan denk ik, is dat hier dan voor bedoeld? Er stond letterlijk, even 1 voorbeeld, er stond een horloge op 2 uur 42. En als je dan de comics erbij pakt, en dan de 242ste uitgave, dan kwam je op bla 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 storyline. Dat is wel heel ver. Alles van Marvel zit zo volgedouwd. Dat is allemaal zo. Voor ons is dat dan even niet belangrijk, maar voor echte Marvel liefhebbers, dus die er dag en nacht mee rondlopen in hun hoofd. Voor hen is het natuurlijk wel heel belangrijk. Al die referenties, dat is natuurlijk. Het geeft
het geeft zo'n serie en die films ook een soort van dubbele laag van je. Er zitten heel veel dingetjes in die niet opvallen en dat kun je dan als Easter eggs eigenlijk uitzoeken en ja, al die Easter eggs. Dat was één grote Easter egg. De eerste drie afleveringen zijn in ieder geval echt zo'n Easter egg hunt. Waarvan ik denk, ja, maar hier zou ik nooit aan beginnen. Dit vind ik niet, dit is niet totaal niet. Is het echt voor heel veel mensen een ding? Of ja, is het maar voor heel weinig mensen heel cool? Nou ja, daarom zeg ik dat eigenlijk, dan is zo'n serie, als je hem zou kunnen bingewatchen, is het van, nou weet je wat, ik kijk de eerste vier achter elkaar, dan is het denk ik fijner. Want als je naar nou, ja, aflevering 2 zegt, ja nu, als dit het wordt, dan haak ik af. Dus ja, dat speelt daar denk ik ook weer mee. Maar ja, het zit er helemaal weer vol. Dus ik vond tof. Gaan we nu gewoon keihard spoileren. Even vijf en dan minuten. Doen we straks een tijdcode met wanneer we weer teruggaan. Dus we krijgen nu de... Spoiler warning! Wat is dat voor geluid? Pizza. Oké, want we hebben natuurlijk allemaal gezien... We hebben helemaal niet gezien wie er dit geregisseerd en gemaakt heeft. Maar dat maakt ook eigenlijk niet zo heel veel uit, vind ik zelf. Okay. Blijkbaar de schrijver van Black Widow, die heeft deze hele serie gemaakt. Ja, oké. Maar we hebben die film niet gezien. Dus we weten ook niet of zij er heel goed was. Of, maar oké, de eerste aflevering was dus jaren 50. Mm-hmm. Ja. En dan ging het naar jaren... 60. 60 met... de eerste was... In ieder geval de tweede was, wat ik nog weet, is in de stijl van Bewitched. Wat logisch is natuurlijk en wel grappig. De eerste is mee van schoten en de derde ging naar de jaren 70 en het veranderde ook van zwart-wit naar kleur, wat ik wel heel cool vond. Maar de tweede aflevering over dat hele, het hele talentending, dat was gewoon een beetje... Mag ik domme vraag gaan stellen nu? Nou, doe eens. Wat ik denk dat deze serie soort van is dat het een beetje een soort van een mix is tussen Legion en wat Marvel shit. En dat ze dus Scarlet Witch is... Het is een beetje bijna Truman Show-achtig, dat het allemaal een illusie is. En dan ontdekken ze dat er een groter plot in vier komt. Is er een groter plot en dan komt ze erachter dat het allemaal doorgestoken kaart is. Ja. En dat eigenlijk, hoe heet die knakker met die Vision, dat die gewoon dood is, whatever, bla bla. En daar kan ze eigenlijk niet zo goed mee dealen en wordt het dat. Nou, ik denk dat het andersom is. Zij heeft deze realiteit gecreëerd, zodat ze op het Vision kan samenleven. Okay. En dat is wat ze heel erg in stand houdt. En er is ook dat dorp, dat Westview, waar zich dat dan afspeelt. Dat houdt ze zelf eigenlijk een beetje als een soort van cocon, een soort van hexagon. Dat dorp heeft ook een soort van hexagon, onzichtbare muur om zich heen. Je ziet het dorp en als je er doorheen loopt, dan kom je, zullen we zeggen, in haar tijd. Maar je kan er niet zomaar doorheen lopen. Dus je moet er ingegrepen worden of allemaal dat soort dingen. Dus als ze een drone erin laten vliegen, dan komt hij er als een speelgoed helikopter aan de andere kant uit. Dus het is een beetje, en zij houdt dat een beetje in stand, zodat ze met Vision kan samenleven. Nou, nu inmiddels bij 4 weten we dat Sword, dat is die afgeleide divisie van, hoe heet dat, van S.H.I.E.L.D. Die houden dit in de gaten. Nou, en nu, wat je nu, of het nu waarschijnlijk gaat gebeuren, is dat zij die cocon waar ze in leeft met Vision, dat ze dat dus niet in stand kan houden. En wat ik denk en wat ik dan lees, en ik hoop dat klopt, want het zou natuurlijk super tof zijn, dat die cocon uiteindelijk klapt, een soort van scheur in het universum veroorzaakt, en daardoor dat multiverse wordt gecreëerd, waarmee dus ook Doctor Strange in zijn film aan het mee aan de slag gaat, hè, want zij zit daar natuurlijk ook in, dus dat zou ook super logisch zijn. Spider-Man krijgt daar straks last van in zijn film, dus dat wordt ook een beetje de phase 4 van Marvel, dat hele multiverse, en deze serie moet daar een soort van eerste aanzet aan geven. Dus daar wordt een beetje mee gespeeld. Of je dan inderdaad kan zeggen, ik kan het andere filmuniversum mensen binnen laten komen. Dan weet ik niet of ze dat gaan doen. Ja, bij Spider-Man waarschijnlijk wel. Maar ze hebben het heel erg over de X-Men dan via deze poort dus in het MCU kunnen komen. Dat is echt Hugh Jackman erin kan. Of James McAvoy, noem ze hem maar op. Of dat gaat gebeuren, dat lijkt me sterk. Ik denk dat Marvel dat liever nog een keer opnieuw wil doen zelf. Maar daar zit het een beetje, of daar speelt de serie nu heel erg mee. En die eerste aflevering is dat die sitcoms, hè, dat de jaren 50, jaren 60, jaren 70. Mm-hmm. En langzaam komen er dus de barsjes erin. Maar wat ook zo tof is, en dat vond ik van 4 zo ontzettend tof, is dat je nu dus de blip, de knip van Thanos, die wordt dus ongedaan in Endgame. Mm-hmm. En daar zie je nu het resultaat van. Dus dat mensen in één keer weer verschijnen. En dat vond ik super tof. Dat mensen in één keer ergens in het ziekenhuis oppoppen, dat ze denken, ja oké, hier ben ik. En, maar dat zit in één keer natuurlijk een gat tussen voor 5 jaar. Ja.
En die mensen die hebben geen idee dat ze dood waren of weg waren. Maar dit hele ziekenhuis, dat wordt opeens wel... Ik zei altijd, ik bericht al Richard van... Hey, ja, wat gebeurt er dan met mensen die opeens terugkomen in het vliegtuig? Wat niet meer aan het vliegen is. Of, ja. Ja, maar dat is toch heel simpel te weerleggen. Dat het gewoon, ja, mensen gaan niet dood, ze verdwijnen. Dus het is precies de helft. Dus dan zorgt de blip ervoor. Of in ieder geval het universum dat niet onnodig mensen doodgaan. Ja, maar dat is niet waar, want in Endgame, Infinity War, zie je die helikopter ook tegen dat gebouw aan crashen, omdat die piloot verdwijnt. Ja. Nou, dus bepaalde stukken waar mensen terug zouden komen, die, dat bestaat dan niet meer. Dus waar, hoe komen die mensen dan terug? Waar komen ze dan terug? Hmm. Ja, misschien meer in de lucht. Dat zou lullig zijn. Aan de ene kant dacht ik van, heeft Scarlet Witch niet een of andere PTSD omdat ze dan Vision is verloren. Wat wel een beetje raar is, omdat ze dus wel gewoon bij de bruiloft of bij de begrafenis stond van Tony Stark. Hmm. Ze had nog meer scènes, of ze had in ieder geval nog screentime nadat dat was gebeurd. Dus het is niet zo van, we weten niet meer wat Scarlet Witch is. Maar ze praten daar nog gewoon met Hawkeye, volgens mij. Dus toen was het gewoon zo van, oh ja, dat is erg. Dus het, is, ja, het was misschien beter geweest als zij daar niet had gezeten. Als ze nu helemaal zou flippen opeens. Ik vond wel... voor mij maakte aflevering 4 het allemaal wel goed. Omdat ze elke keer teruggingen naar... Oh ja, deze aflevering, wat je net hebt gezien... Dat is voor de buitenwereld dit. En mensen proberen daarop in te gaan met oude tv's en zo. Dat vond ik echt wel... Ik vond het echt heel leuk gedaan. Nou, om daar even op in te haken, Henk. Wat vonden jullie nou van dat meisje met die rode lippen met de tv? Want dat was echt een doorn in het oog. Dat was die Darcy van Thor natuurlijk. Ja. Uit die Thor-films is hij. Ja, nee, jullie misschien. Ik was die alweer vergeten. Nou, bij deze zat hij echt... Ze zat er al in hoor, in die MCU. Ja, nou goed. Ja, ik heb al die films één keer gezien dat ze eruit kwamen. Hè, dus dat is allemaal lang weer vergeten. Ja, ik vond haar echt... Ik kon haar niet uitstaan. Ik vond het echt heel vervelend. Over wie hebben we het? En dat bleef ook maar kleppen. wie, ja, maar dat was een assistentetje van... Natalie Portman. Van die Jane uit Thor. Natalie Portman. Hm? Die met die bril of zoiets? Ja, die met die bril. Oh, ja, dat ze ging dan ook allemaal wijsneuzerig. Van die fucking pseudo-wetenschappelijke dingen ging ze dan dingen proberen het uit te leggen. Die natuurlijk gewoon allemaal supernatural en dingen zijn die alleen maar in de film kunnen. Ja, ik vond dat een beetje het mysterie. Zeg maar, er wordt echt een soort van mysterie zo opgeblazen. Zo'n ballon wordt helemaal mooi opgeblazen in die eerste 3 afleveringen. Van, dit is het mysterie, weet je. Kom met ons mee. En vervolgens in die 4e aflevering komen ze met zo'n punaise. Komen ze zo, pah, ja, ze prikken dat zo kapot. Ja, en dat vond ik gewoon heel jammer. Het is eigenlijk een slechte versie van Legion. Daar deed me de hele tijd aan denken. Die promo's had ik echt van, het is eigenlijk gewoon Legion. Maar dan... Ja, nou, het is wel echt... Ja, bij Legion is het nog wel waar, maar is het gewoon een soort van... Of ja... Maar ik snap wel dat je stilistisch gezien zou je misschien wel een vergelijking ermee kunnen trekken. Maar dan is Legion is echt veel gewaagder. Dat is veel... Dat is veel extremer. Dit is gewoon, ken je nog... Oh ja, de Dick Van Dyke Show. Dat was dan de eerste aflevering. Ja. Ken je de Dick Van Dyke Show? Oké, dat gaan we doen. Oké, ken je Bewitched? Oké, dat gaan we doen. Ja. Dat is, ja. En dat was bij de 2e aflevering, dacht ik al van, ja, is dit het? Oké, leuk dat zwart-wit is en zo, maar verder... Ja. Nou ja, ik ben wel benieuwd. Omdat het zulke korte afleveringen zijn, denk ik wel dat ik gewoon ga kijken in ieder geval het eerste seizoen. En dan zie ik wel of ik het... Ja, dus dat nadeel wat jij aanstipt met Sander, dat gaat wel in die 4e aflevering wel in één keer heel snel. Hoe ze de boel ontrafelen, om maar even zo te zeggen. Het gaat in het begin nog redelijk mysterieus. Hè? Als zij natuurlijk bij dat dorpje staat, dat ze denkt van, kan ik er nou in, kan ik er nou niet in? En dan in één keer erin gezogen wordt en nou ja, allemaal dat soort fratsen. Maar daarna gaat het wel heel rap. En dan komen ze heel toevallig dat inderdaad de juiste persoon weet hoe ze met lengtegolven, golflengtes moet werken. En dat ze denkt van, ik ga ze ook televisie proberen. En dat is, dat denk ik, net iets. Had dat dan uitgesmeerd over 3 kwartier of zo, weet je wel. Ik had ook stiekem de hoop dat die aflevering wel iets langer zouden duren. En het begint, denk ik, nou, dat is ook echt sitcomlengte. Dus dat komt wel zo'n beetje. Ja, van die meta shit, ja. Alleen... Ja, ik had wel verwacht dat misschien dan, net zoals bij The Mandalorian, waren het toch ook wel een paar afleveringen korter. Ja, een paar afleveringen langer en korter, ja. Ja, dan dacht ik van, nou, dan had je die 4e aflevering volgens mij prima inderdaad 3 kwartier kunnen doen. Ook om een beetje te laten zien van, oh ja, die eerste 3 waren dan
zwart-wit tekort, de sitcom. En die, ja, dit, nu is het zeg maar wat we echt willen vertellen eigenlijk. Ja. Ik had eigenlijk gehoopt dat ze meer door tijdlijnen zouden gaan. Als in, je kan dan zien als het Dick Van Dyke Show, dat is cool. En dan hebben echt gewoon nog die platte sitcoms. En dan wordt het steeds moderner. Dus na een tijdje heb je een soort van die Seinfeld Friends generatie. Ja, die komt op. Ja, dat zit er ook wel in hoor. Dat lijkt er wel op te gaan hoor. Of ze gaan in ieder geval nog, wat je in de promo ziet, dat ze nog een soort van verkleed dingen hebben. Dus dat ze de oude kostuums uit de series... Ja, de comics. Aan hebben. Comics, ja. Wat op zich wel weer ook een beetje lijkt op een soort van Halloween kostuum. Dus ook een beetje doen alsof. Wat weer op zich wel weer in de verhaallijn goed erbij past. Ja, precies. Oké, dan had ik het wel een beetje... Oké, daar ben ik soort van wel blij mee. Want ik had dat soort van gedacht... Oh, dan wordt het eigenlijk de hele tijd... Fout het op zichzelf in de hele tijd. En dan heb je als kijker de hele tijd de vraag van... Ja, maar waarom... Wie doet dit? Waarom doet ze dit? En hoe ziet de buitenwereld eruit? Dat soort gedoe, maar... Ja, dat weet je dus al in de vierde aflevering. En denk je eigenlijk nog van... Oké, maar waarom dan? Mm. Dat snap je enigszins wel, maar... Misschien voornamelijk de vraag... Is ze echt gewoon doorgedraaid? Of... Gaat Scarlet Witch nu super evil worden straks? Omdat ze gewoon echt helemaal... gek is en straks denkt van, oh ja, mijn bubbel is geburst en daardoor shit goes down. Of is er nog een soort van externe kracht die dit met haar heeft gedaan? Dat zou nog kunnen. Ik denk dat ze... Een soort van emperor die haar aanstuurt. Oh, ik dacht dat het... Weer Palpatine. Ik had verwacht, nog een kloon. En ik had juist verwacht dat het meer van, oh, de Watchers... zitten haar te bekijken. Een soort van experiment. Om te kijken hoe we het beste haar kunnen aanspreken. Want we hebben haar krachten nodig voor iets. Zoiets. Misschien kan het die kant op gaan. Maar ja, ik wacht gewoon lekker tot die shit afgelopen is. Ik kijk het in één keer. Dan ben ik na een paar uur klaar. En dan als ik het nog ga kijken. Wat ik op zich wel mooi vind. Maar wat ook wel weer jammer is. Want dat laat heel erg zien waar ze nou eigenlijk op doelen is. Dat op een gegeven moment zie je dus Vision lopen. Maar dat is dan de Vision die dood is gemaakt door Thanos. En die zegt zij van, oh nee. En dan kijkt ze even weg en dan kijkt ze terug. En is het echte Vision, zeg maar. De levende Vision. Wat op zich wel een cool effect was. Maar ook wel gelijk heel erg laat zien, zeg maar, welke kant je op wil. Dan dacht ik van, was dat shot nodig, zeg maar. Dat maakt die hele illusie nu al wel een beetje kapot, zeg maar. Nou ja, zoals op dat moment door de war van alles. Hè. Dus op zich dat ze, zullen we zeggen, een storing krijgt in haar perfecte wereld. Dat is op zich wel logisch. Ja, maar dat zien we dan ook gelijk. Dat ook iets meer, misschien nog een iets meer glitch kunnen zijn. Net zoals dat ze iets ziet en dan weer een soort van terugspoelt. Dacht ik, oh ja, dat is wel eens van, ja, ik weet nog steeds niet wie dan spoelt of wie het dan doet. En nu zit je wel heel erg gelijk op haar van, oké, blijkbaar controleert zij dit. Ja. Ja. Maar het is wel echt een weirde serie. Dat is... gewaagd. Nou ja, waar ik dus heel erg bang voor ben, is dat dus de eerste 3 afleveringen heel weird zijn en dat de rest eigenlijk wel meevalt. Dat is een beetje mijn vrees nu. Ja. Ja. Dat, ik denk misschien dat de 4e aflevering... de 5e aflevering. Dus de 4e weirde aflevering. En dat daar steeds meer soort van Marvel agents in gaan komen hakken van... Oké, hoe kunnen we contact zoeken met haar of zo? Ja, ik heb nu ook denk ik echt 2 verhalen door elkaar. Van Scarlet Witch aan de ene kant en van Rambo aan de andere kant. Hè, die dame die dan... Dus ik denk, nu krijg je echt 2 verhalen. En dat gaat ook elkaar natuurlijk afwisselen meer. De eerste 3 was echt alleen maar Scarlet Witch en Vision. En vanaf 4 wordt dat natuurlijk steeds... hoe zeg je dat? Ja. Een heden en een verleden, om het even zo te noemen. Of droomwereld. Dan gaat het veel meer door elkaar heen, denk ik. Maar hopelijk met goed resultaat. Nog was het 9 of 8 afleveringen? 9, toch? Oeh. Ik denk 8 of 9. Ja, ongeveer 4 of 5 killer, afleveringen nog. Killer. Ik dacht 9. Ja, dat dacht ik ook. Dan nog 5. Ja, dat zou wel kloppen, want dan heb je volgens mij 2 weken niks. En dan heb je meteen Falcon and the Winter Soldier erachteraan. Ja, ik gelijk door. Oh my god. Het zijn er zonder. Je beschrijft niet hel voor mij. Gaat niet weer de fucking. Oké, 9 afleveringen. Fucking thumbnails van IMDb. Oh my god, spoilers. Er zitten Marvel characters in. Ja, nee. Net zoals bij The Mandalorian, dat gewoon de thumbnail van de laatste aflevering gewoon Luke Skywalker was. Jesus. Ja, daar ben je wel echt genaaid, inderdaad.
was ik wel genaamd. Oké, okay, nou, dit waren de spoilers van... Moet ik niet meer zeggen. Dit waren de... Van WandaVision. Nee, gaan we nu weer door, want... Tim en Sander hebben ook dingen gekeken. Wat hebben jullie gekeken? Ik heb de wereld van de Chinezen, ben ik nu aan het kijken. Nou jongens, dit is niet te geloven. Ik zit hier in de belangrijkste trein van Kenia. En die wordt dus bestuurd door Chinezen. Ja, idem. En Sander ook. Ja. Dus die heb ik maar even opgeschreven, want verder... kijk SEAL Team Season 4, maar who cares. Dus ja, de wereld van de Chinezen. Weer in de derde documentaire vierde documentaire serie van Ruben Terlouw. En nu gaat hij eigenlijk, hij zat de hele tijd in China en de Chinese cultuur. En nu is het hoe Chinezen in het buitenland zijn. Dus Chinezen nemen eigenlijk steeds meer shit over. En dan gaat hij kijken van hoe het er daar aan toe gaat. Dus je hebt de laatste aflevering. Ja, ook de infrastructuurprojecten natuurlijk, hè? Ja, precies. Maar hij is dan in Cambodja de laatste keer. De laatste aflevering, de meest recente aflevering, de derde, is nu net geweest. Dat is Madagaskar. Ja, dat is, die is nu net uit volgens mij. Ja. Dus we hebben de eerste twee afleveringen gezien en dat is best wel interessant hoe fucking dat niemand soort van heeft van... Ja, ik snap het wel, maar hè? Het is een beetje altijd een soort van raar evenwicht. Van oké, we willen wel de technologische vooruitgang in ons land, maar dan hebben Chinezen eigenlijk alles in handen. En dan ook hoe de propaganda van China gaat. Van, oh nee, het is echt geen kolonisatie hoor. Want het is, jullie kunnen er ook van genieten, dat soort shit. Maar het is eigenlijk, je hebt het niet meer nodig. Want het is de technologie. Dus het is, het hoeft niet eens meer. Het is, best wel interessant. Gewoon de eerste aflevering. Maar kijk je dan naar de Chinezen of is het dan echt van, hij kijkt een land en dan wat de invloed van China is op dat land? Nee, hij gaat praat letterlijk met de Chinezen daar. Van, oké, waar zijn jullie mee bezig? En dan praat hij met de bevolking van, en hij kan perfect... Heel goed Chinees, laat me zo zeggen. Dus hij kan op een bepaalde manier... Hij kan heel makkelijk soort van praten met de Chinezen. Omdat soort van China vindt soort van de westerse man... De soort van blanke man vinden ze ongeveer gelijk met hun staan. Of iets, daar kijken ze soort van tegenop. Daar hebben ze bewondering voor. En terwijl ze eigenlijk keihard neerkijken op alle andere rassen. Dus hij kan heel makkelijk... Die Ruben Terlouw kan redelijk makkelijk een gesprek aangaan met die Chinezen en zo. En die praten dan redelijk makkelijk over waar ze eigenlijk mee bezig zijn. En voor hun is dat zo normaal. Terwijl je als kijker soms iets hebt van... Ja, maar what the fuck? Zo van... Oké, dus eigenlijk mogen de inwoners van het land... Dan hebben ze een trein in Afrika aangelegd. Een spoorrails en dan draait daar een trein. Op tijd. Dat is het grootste wonder daar. En dan zitten alleen maar Chinezen eigenlijk achter. Die zijn machinist en conducteur en zo. En dan zijn ze zo, ja, we mogen alleen maar Chinezen dat dan doen. Ja, eigenlijk wel. Waarom? Ja, gewoon die weten hoe het werkt. Ja, maar kan je dan niet iemand opleiden ervoor? Ja, daar zijn we mee bezig, maar er moet altijd wel iemand meekijken. Dat soort shit. Dat is altijd zo. En in AVE hebben ze dan ook een speciaal zender. Ja, hebben ze bij iedereen tv aangelegd die dat wilde hebben. En dan kan maar één zender kan je dan ontvangen. En dat is dan zo'n China... netwerk en dan heb je de hele tijd een propaganda kanaal. Zo, echt in zo'n dorpje is dat gewoon even, heeft iemand een tv en die kijkt dan de hele tijd de Chinese programma's. Mm-hmm. En Sander, hoe verhoudt dit of deze dan met de vorige? Is het beter? Nou ja, wat Pim al zei inderdaad, want de vorige waren natuurlijk echt in China en daar legde hij natuurlijk ook al wel de maatschappelijke issues die daar natuurlijk aan bod komen. Het is allemaal heel lichtvoetig, maar je mag daar natuurlijk het regime tegen de schenen trappen, want anders dan komt hij er nooit meer in en dan kan hij geen documentaires meer maken. Dus, ja. En dat is nu natuurlijk wel, doet hij nu ook niet, maar omdat het nu buiten China is, komt hij wel met meer weg. En ik merk ook wel dat het, ik krijg hier veel meer een dubbel gevoel van ook, van deze serie, dat het gewoon, Het is eigenlijk het imperialisme met het excuus van... ja, wij komen hier welvaart brengen, weet je wel. Wij komen hier welvaart brengen, maar je staat wel hartstikke diep in de schuld bij ons... met je nationale haven en je hoofdstad als onderpand, bij wijze van spreken. Ja, dat was echt fucked up. Dat is gewoon... ik weet niet. Het is wel heel tof, want als je een beetje de geopolitiek interessant vindt... en je volgt dat een beetje, dan weet je al wel dat dit gaande is, maar... Hij gaat gewoon echt, hij zoomt in op een paar van die infrastructuurprojecten. En dan gaat hij ook echt met de mensen on the ground daar praten. En dan zie je ook al dat,
die mensen die daar zitten, die Chinezen, die worden ook maar gewoon daar neergezet, weet je. En die zien ook hun familie niet en die, ja, het is voor hun ook gewoon eigenlijk allemaal kut. Ja. Maar ja, de partij wil het, dus dan moeten zij er maar heen, weet je. Ja, dat, precies. Dat is wel... zo van, die Xi Jinping zei dat en dan, zij doen dat meteen. Zo van, ja, je moet buitenland, je moet, China moet je eigenlijk verspreiden, soort van dat idee. Of je moet, dit is allemaal voor de staat. En mensen zitten daar ook gewoon met spijt, zo van, ja, ik kan ook niet terug. Ja, vaak hebben ze geen geld meer om terug te gaan, ja, dat... Jezus, die doet met dat restaurant, dat winkeltje. Die heb je, een soort van een restaurant eettent. En die gast met die lege fabriek. Dat zijn echt twee van die soort van uitschieters. Van, ik ben hier naartoe gekomen en als ik zoveel klanten per dag krijg, dan kan ik over een jaar kan ik gewoon weer terug en bla bla bla. En dan zie je hem zo zitten en dan zit alleen die Ruben Terlouw zit daar zo. Oh, dus dit eten is wel lekker, maar er komt niemand opdagen. Ja. En zijn zoon die zit daar en die doet ook geen ene flikker en dat soort shit. En dan heb je een gast ook die had in, dat is die aflevering in Cambodja volgens mij. Ik weet niet meer, daar ging het ook over. Een gast had zijn hele fabriek. Katoenfabriek. Ja, katoenfabriek. Dat was in Madagaskar. Ja, in Madagaskar. Oké, daar de laatste, dan is de vierde net uit. In Madagaskar. En dan ging hij aan alle boeren soort van zeggen van... jongens, hier heb je allemaal zaden. Leg allemaal katoenplantages aan. Dan verwerk ik dat in mijn fabriek. En dan begint een balletje te rollen. En dan kreeg hij aan het begin, kreeg hij weet ik veel, een ton. En toen de helft, een jaar erop. En toen bijna niks. En dan hebben ze het allemaal een beetje laten vergaan en zo. En hij zit letterlijk met een lege fabriek. Met een vriend van hem. Dus twee mensen op een huge-ass terrein. En dan zitten ze daar een beetje soort van, ja, als ik ga, dan wordt het allemaal gejat. Dus dan ben ik fucked. En ja, als ik blijf, er komt helemaal niks. Dus ik ben sowieso fucked. Dus het is echt zo'n catch 22. Dus gewoon ja, de hoop is natuurlijk van, als hij dan blijft, dan is het misschien ooit nog achter de horizon van, ja, misschien dat er dan toch, ooit wel katoen komt. En dat is het een beetje. Ja heel triest, heel triest. Ja. Eigenlijk is de moraal van dat hele verhaal is dat gewoon eigenlijk... niemand er baat bij heeft. Het is voor iedereen kut. Behalve dus op geopolitiek niveau heeft China er gewoon baat bij. En dat is eigenlijk waar het op neerkomt. Ja, die kunnen gewoon dreigen met de stekker ergens uittrekken. En dat dan mensen denken, ja, hallo. Dat soort dingen. Dus dan heb je ook soms, dan zeggen die Afrikanen, die zitten dan in die trein. En dan vraagt Ruben Terlouw van, ja, maar wat vind je hier nou van? Waarom vind je dit? Ja, eigenlijk, we vinden dit... Aan de ene kant is het goed, want er is eindelijk een trein die op vaste tijdstippen rijdt en niet wanneer de conducteur zin heeft. Dus dat is relaxed. Dus we komen ergens. We hebben eindelijk een soort van maatschappij letterlijk op gang komt nu. Maar niemand heeft het ons gevraagd. Dus de overheid heeft het gewoon een soort van ons land verkocht aan China zonder dat we het doorhebben. Het is een beetje een soort van, ja, het is heel goed bedoeld, maar er zit een soort van, ja, dus je voelt gewoon dat iedereen door heeft dat er gewoon een andere agenda achter zit, maar niemand wil het zeggen. Maar als je zo'n documentaire reeks maakt, dan ben je denk ik ook niet meer welkom in China, heb ik het idee. Hij doet het heel strategisch. Ja. Hij laat het gewoon echt allemaal voor zichzelf spreken. En dat doet hij gewoon heel slim. Ja, hij stelt gewoon het is een beetje Louis Theroux-achtig. Ja. Hij spreekt die taal heel goed. Dus hij spreekt gewoon een random guy aan en hij laat ze gewoon ratelen. En dan komt het vanzelf van naar boven bubbelen. Ja. En, nou ja, hij maakt niet, en het is ook niet met, er zit wel een voice-over in, maar er zit niet een voice-over in van die uitleg van, ja, China doet dit en dit en dat. Ja, en precies, dat is misdadig. Het is geen opiniestuk of zo. Nee, het is letterlijk gewoon, het is heel raar, zo van alsof je een toerist bent, zo van dat je het, ja, dan zegt hij van, ja, dit lijkt net China als ik hier in deze stad in Cambodja kom, of Colombia, of waar de fuck het ook was. Want het is eigenlijk, alles is in het Chinees. En dan zegt hij, ja, we hebben het al overgenomen. En hij zegt dan van, ja, want het is allemaal het idee van de staat en zo. Dus hij legt het heel erg soort van hoe het is neer. En dat is, ja, je kan gewoon als kijker zelf al gewoon, zie je gewoon zo van, ja, dit is niet helemaal goed. Ja. En dat deed hij ook in zijn vorige series, deed hij dat ook gewoon. Je kan gewoon de hele tijd soort van, als hij knipoog nog net niet naar de camera van, kijk, dat klopt toch niet? Dus dat doet hij heel slim, inderdaad. En hij stelt ook hele soort van domme vragen. Zo van, wat doe je dat en waarom doe je dat? En dan hebben mensen al gewoon zo van, ja, ik doe dit omdat de staat, bla bla bla. Dan komen er wel redelijk snel achter. Dus het is een beetje, mensen hangen zichzelf op aan hun eigen woorden. Dus jij hoeft er niks aan te doen. Zoiets is het. En wat ze niet zeggen, dat spreekt ook goed delen. Er komt zo'n Nederlandse gast naar ze toe. Zij weten ook al, dit wordt niet in China uitgezonden of zo. Ja. Dus in die zin zijn ze ook
vrij tussen aanhalingstekens om, om gewoon te zeggen wat ze willen. Ja, je kan heel goed zien zo van de onderwerpen die ze ontwijken als Chinees zijnde. Dat spreekt ook natuurlijk heel veel. Dat die zegt, ja, maar vind je dat wel een goed plan? Zeg ze, ja. Ja, vind ik wel een goed plan. Heb je ook ja, zo van... sommigen zeggen van, ja, daar heb ik het liever niet over. Ja, dan weet je ook wel. Ja, precies. Daar heb ik verder geen mening over, want... Xi Jinping weet wel wat het beste is voor het land, weet je wel. Dan heb je al zoiets van, oh, wacht eens heel even. Dat soort dingen. Oké. Ja, het is, ik vind het indrukwekkend. Ja, ik vind gewoon die documentaire series van hem zijn gewoon altijd top. En deze is weer net zo goed, naar mijn mening. Ja. En nu te zien op NPO 2, geloof ik? Ja, ik kan nog gewoon terugkijken op NPO. NPO Plus. Ja, van de VPRO gemist. In ieder geval. Ja. Ja. Aanrader. Ook één keer in de week. Niet om de bing watchen. Nee. Daar ben ik depressief van. Nou, dan gaan we nog even naar... En dat is bijvoorbeeld... Het filmnieuws. Dat is echt wennen dit. Het filmnieuws. Opeens die stem. Dat is echt heel wennen. Ja. Dat iedereen elke keer een beetje verschrikt zo. Oké, het filmnieuws. Sander, jij had leuk filmnieuws. Kom maar door. Goed, ik had twee dingetjes had ik genoteerd. Namelijk dat ik zag dat de creator van Lovecraft Country... heb ik overigens niet gezien, maar wel redelijk goede dingen volgens mij over gehoord. Die gaat een sequel regisseren van Tomb Raider... En ook schrijven. Yes. En ik dacht, we hadden het er volgens mij vorige keer, of de keer daarvoor hadden we het er toevallig over, van of daar nog een sequel op zou komen met de Tomb Raider reboot met Alicia Vikander. Nou ja, dat is dus inderdaad zo. Er komt een nieuw aan. Maar hij stond volgens mij gesleept voor dit jaar. Nou, dat gaat hem dan sowieso niet meer worden natuurlijk. Maar hij komt eraan. Nou ja, en daarnaast is ook een serie van Tomb Raider op Netflix. Oh, dat heb ik. Komt ook nog eraan. Maar dat heeft dan weer niks te maken met deze film. Ik wou net zeggen, is dat ook met Alicia Vikander? Nee, wel gebaseerd ook op de reboot van de gameserie. Oh, dus wel hetzelfde, dezelfde realistische Lara Croft. Maar wat dat dan weer moet zijn in vergelijking met dit, vind ik vond wel bijzonder vreemd. Eigenlijk. Waarom je ook nog de prequel van de vorige film? Weet je, het jonge meisje dat dan dat kan, in dat landhuis een beetje coole dingen doet. En af en toe mee mag. Oh ja, daar zaten die flashbacks in, hè? Ja. Met die vader. Kurt Piekel. Ja, ze mogen... Nee. Ja, ik zit niet zo vast aan die Venoms of aan die hele Tomb Raider shit. Dus ze mogen lekker doen wat ze willen, mijn opzet. Nee, ik ook niet. Dus, ik vond die reboot, die game, die heb ik... De eerste twee heb ik volgens mij gespeeld. Die vond ik wel lachen, maar... Ja, ik had de eerste volgens mij gespeeld. En toen ze voor de 800.000ste keer Yamatai zei, toen dacht ik, nou, uninstall. Ik word er helemaal niet goed van. Dat was van de Yamatai. Ben je Yamatai? Ja, er ligt er gewoon een of ander archeologisch soort van wonder. Ligt dan zo wel op een pad vlakbij een tunnel. Zo van, oké, ja, nou lekker archeologie, Lara. Moet je nog wat shit opblazen? Dus ik zal echt zeggen, ja. Ja, en iedere keer dat geschreeuw en gekreunen. Ja, het begin was echt zo van, jezus, dat is echt van die torture porn shit. Het leek wel of het Saw game was, man. Oh, dan breekt ze weer dit. Oh, dan komt er weer een steen tegenaan. Dan staat ze weer in de fik, verdrinkt ze bijna. Stort dat vliegtuig weer in. Ik zit echt zo van, ja, hallo. Kan ze ook gewoon een beetje... Ik snap dat ze een soort van de toon willen zetten van dat zij zichzelf omhoog moet kruipen. Dat zij niet meteen de coole chick is met de twee HK's die zo iedereen afschiet. Maar kom op, man. Je kan ook gewoon martelen. Dat was echt wel het begin, dacht ik echt van, pff, jezus. Big oof. Ja, big oofs, man. Oh, ja. En je tweede dingetje? Het tweede nieuwtje, dat is namelijk dat er blijkbaar een Borderlands film komt. Dat wist ik helemaal niet. Hmm. Dan denk je, Borderlands film, game for filming, superkut. Maar daarin spelen dus de hoofdrollen Cate Blanchett en Kevin Hart. Ook een rare combinatie. En het wordt geschreven door Craig Mazin, die we kennen van HBO's Chernobyl. What the fucking hell? Ja, talk about it. Dat is toch gewoon allemaal shit, man? Ja, echt een fucking weird ass call. Met ring. Ja. Dus ik ben echt heel benieuwd of dit wat gaat worden. Ik denk het niet. Ja, ik weet niet. Ik vind die Craig Mazin, hem vertrouw ik wel, hoor. Ja, het is een beetje Borderlands is... De gameplay redt die games.
de humor niet. Ja, vind niet. Je? En ik vind de humor ook altijd wel lachen in die games. Oh man, dat was bij de tweede was dat zo erg. Nee, bij drie. Bij die, nou, die pre-sequel. Heb ik niet gespeeld. Bij de pre-sequel, oh my god, dat was echt cringelord testicle. Okay. En Borderlands 3 was echt helemaal... Oh my god, dat was echt erg. Ja, ik weet niet, ik heb 1 en 2 gespeeld. Dat is altijd gewoon een beetje van die droge humor, weet je. Ja, 1 en 2 waren tof. 2 heb ik echt best wel kapot gespeeld, vooral in co-op. Maar fucking hell, die derde... De gameplay is wel tof, maar... Laat maar. Nou ja, ik ben benieuwd. Ja, ik ben wel benieuwd. Dat wel, ja. Even wachten op een trailer. Of ja, even. Maar ik... Het zal wel even duren, denk ik. Een kwartier lang iedereen die loot aan het grijpen is en zo. En aan het farmen. Ja, en misschien wordt het ook wel weer een van die gameverfilmingen die gewoon in production hell terechtkomt. En dan vervolgens dat er dan wordt... Zoals Halo of zo. Ja. Oké. Okay. En? Ja. We mogen het er weer over hebben, hè? Justice League komt eraan, jongens. 18 maart werd bekend. I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us. Not us united. Okay. Dan verschijnt hij op HBO Max. Hier in Nederland niet, want dat hebben wij hier natuurlijk nog helemaal niet. Maar ik las vanmiddag dat hij bij ons waarschijnlijk via Ziggo beschikbaar komt. Dus als je movies en series XL hebt. Oh, ik heb dan, Ziggo. Kun je hem gratis kijken. Wat relax. Om alweer Pim kijken. Oh, wacht. Kan ik hem gratis kijken? Nou, het wordt ik heb gelukkig KPN, dus ik heb er geen last van. Een grote voordeel is van zo'n Ziggo-ding... dat je niet naar het menu hoeft te gaan om hem te kijken. Je kan hem ook gewoon keihard negeren. Dat is wel relaxed. Hij komt niet van voorbij. Het wordt een film van 4 uur. Dus niet, ze hadden eerst het idee om een serie te maken. Dat zeggen we. Ja, nee, eerst was een serie het idee. En dan zeggen we 4 keer een uur. Maar daar zijn ze blijkbaar toch van afgestapt. Dus het komt gewoon als 1 film uit. Ik vind het heel dus je kijken, moet denk ik zelf even knippen. Ik heb dat ook met Batman vs. Superman gedaan. Die 3 uur versie. Ik dacht, oh, misschien zit er dan wel een verhaal in. Mijn god, dat was gewoon 3 uur lang gewoon huilen. En toen zag je de credits en dan was je vrolijk. Maar dan kom je erachter dat je 3 uur van je leven hebt verspild. Nou, nu kun je 4 uur van je leven verspillen. Ja, eigenlijk nog een keer. Want het is, ik kijk dan nu nog een keer de Justice League. Of een seminarie me opnieuw dan. Ja. Die eerste versie duurde toch al bijna 3 uur. Ja, allemaal nieuwe beelden, allemaal materiaal wat op de edit blijft liggen. I don't give a shit, het hele verhaal jongens, wat er nog achter zat. Ja, is dat ook allemaal met nieuwe CGI en zo? Of? Ja, volgens mij hij wel. Heeft Steppenwolf helemaal opnieuw gemodelleerd. Ziet er, hoe ziet hij er nu uit? Hebben we daar een screenshot van? Zeker. Kijk maar nu. Zie je? Oh. Ja, oké. Okay, dat is wel... heel mooi. Ik vind het niet tof. Moet ik even gaan typen hoor. Sorry jongens. Steppenwolf. Nieuw Steppenwolf. Ja. Nou ja, als je vooral vergelijkt natuurlijk met de versie van Joss Whedon. Die heeft er echt een Marvel schurk van gemaakt. En dat was natuurlijk een heel contrast met zoals de schurken afgebeeld werden. Nee, dat is dat een nieuwe Steppenwolf die met die extra armor? Dat zou goed kunnen. Ik weet niet waar je naar zit te kijken, maar het zou goed kunnen. Dat is gewoon een soort van... Oh, what the fuck, meen je dit? Ja. Jezus Christus. Oh. Maar misschien valt het op zijn plek straks. Dus 18 maart. Ga het zien. Ja. Weird. Oké. Okay. Nou. Dan gaan we door met onze... Je krijgt wat je verdient. Laat ik het maar zo zeggen. Ik zit ook te kijken welke audiostukjes we hebben van... Heb je een aankondigingsstukje? Nee, we hebben geen aankondigingsstukje. We hebben zelf een aankondiging. Jongens. Oh. We zijn bijna 5 jaar... 5 jaar lang doen we dit al bijna. Filmerts. En daarom dachten wij, waarom doen we niet als 5 jaar filmerts is, 30 maart weet je nog, The Revenant. Doe nog even een stukje hoe awkward dat was. Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe... Wat? Nee. Sorry, ik zat echt zo. Ik verwachtte niet. Sorry. Oh, dat was awkward. Nee, en dat we bij jou hadden gegeten en zo, dat was de eerste keer. Precies. Helemaal toen begonnen we. Met de podcast. En nu 5 jaar later zijn we er. En toen dachten we, als we dat nou net zo cool doen als hoe we vorig jaar hebben afgesloten. Dat we gewoon weer een filmerts filmquiz gaan doen. Allemaal leuke mensen die mee gaan strijden. En natuurlijk Niels, want die moet nog steeds meedoen voor de eer. Ja. Als filmerts filmlore reigning, gast. Reigning champion. Dus de eerste kandidaat is al bekend. Op 30 maart 2021 gaan wij weer... een verjaardags filmerts 5 jaar filmquiz organiseren. En wees er allemaal bij. Doe lekker mee. Je kan weer meedoen. We gaan weer allemaal leuke dingen verzinnen. En leuke kandidaten erbij halen. Dat gaan we allemaal nog bedenken. Maar
Zet het vast in je agenda. Niet met potlood. Gewoon met pen. Gewoon krassen. Gewoon met de filtstift. Mark it, dude. Film met filmquiz. Nummer 4. 5 jaar. Welke dag wordt was 30 maat eigenlijk? Geen idee. Maakt me niet uit. Oké. De woensdag. Woensdag. Een dinsdag. 30 maart, toch? 30, ja. Ja, dat is dan dinsdag. Oh. Dat mag ook. Nou, in ieder geval 30 maart. Ja. Oké. Okay. Nou, als het lockdown is en iedereen werkeloos, dan heb je alle tijd van de wereld natuurlijk. Maakt geen zin. Oké, nou gaan we nu naar... Wacht even. We hebben nog een nieuw onderdeel. Ik heb nog iets wat staat niet in het dokje, maar ik heb nog een klein nieuwtje. Namelijk, luister allemaal deze week naar de Filmfans podcast. Want daar is je local filmart daar te gast. Je boy. Dus ja, als je dat leuk vindt, luisteren. Oh cool. En waar ga je het over hebben? Mogen we dat al weten? Ik weet niet of ik dat zo mag zeggen. Ik denk, ja, gewoon veel nieuws. Wat zij altijd doen eigenlijk, hè. Dikke vette NDA. Wat je gezien hebt. En nou, dat zal enigszins overlappen, denk ik, met wat we hebben besproken. Hier al. En gewoon een aantal filmnieuwtjes. Ik heb een dokje doorgestuurd gekregen met allemaal dingen die wij nog niet hebben besproken. Dus Nice. Mooi aan de bak. Vette crossovers. Yes, zeker. Nice. Gaan we dan nu naar... Ik weet niet of ik die heb. Gaan we nu naar... Een vraag van een luisteraar. Dat. En de vraag van de kijkers was deze keer... Deze keer, alsof we het vaker gedaan hebben. Ja. Nee, we hebben voor het eerst inderdaad een oproepje geplaatst op Instagram... om te kijken van, hebben mensen misschien vragen aan ons... dat ze denken van, dat heb ik altijd willen weten van filmers... en dan kunnen we dat nu beantwoorden, dachten we... Dus, we hebben er wel geteld 2 binnengekregen. Dus, zeg dat dan niet. We hebben heel veel binnengekregen. We hebben er twee uitgekozen. Je kan ook gewoon de roestige mes gaan draaien, Richard. Fucking hell. Jezus. Ja, maar dan kun je een beetje opbouwen, hè. 2 en dan volgende. Nou, maakt ook veel uit. We staan al 5 jaar, Richard. Ja, we hebben het net gezegd. Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar we hebben een nieuw item, hè. Zo is het ook. Ja, is goed. Precies. Zo is het ook. De eerste vraag, die was van de Protagonisten. Dat is een andere filmblog die op Instagram ook heel actief zijn. Ik denk dat Bart, een van de twee Protagonisten, zoals ze zelf noemen, deze vraag gesteld heeft. En die vraag luidt, hoe groot zijn jullie? Heel dus groot. Ik denk dat dat gaat om lengte. Lengte en gewicht. Weet hoe wat anders gelegd moet worden. Dus Henk, hoe groot ben jij? Ik ben 1,77. Oeh, Sander. Ik ben 1,86. Nou, daar ben je wel, maar ik altijd zo kijken bij jou. Ben je van 1,73, 74? Ah. Zoiets. Ligt aan de schoenen. Nou ja, ik zit ergens bij Henk Kerris al 100, wat is het, 1,76, 1,77 zo'n beetje. Allemaal een beetje dezelfde lengte. Behalve Sander. Behalve Henk, ja. De jongste is er. Terwijl ik de jongste ben, hè? Ja, ja, ik heb gewoon goed mijn spinazie gegeten vroeger, jongens. Maar je bent gewoon vol van die hormonen gedrukt met dat goedkope vlees. Omdat het eten op haar ook doet. Oh ja, precies. En dan door naar de volgende vraag. Die kwam van onze grote vriend Ruud natuurlijk. Van de Duimpje Worstelen podcast. Die had een wat meer filmische vraag. Of in ieder geval. Los van. Want hij vroeg aan ons. Wat is jullie favoriete documentaire? En hoeft het niet per se filmgerelateerd te zijn. Mocht het natuurlijk wel. Maar als je nou zegt van. Ik kijk graag een documentaire. Welke is dat dan? Ja, we hebben het net natuurlijk al eentje besproken. Dat was die van over de Chinezen. Dan begin gewoon mijn eerste. Okay. Sander, wat is jouw... Ik negeer inderdaad Pim's en Free Solo. Helemaal, excuus. Ik heb speciaal voor deze vraag gekeken. Ja, nee. Oh. Nu toch dus al dat is jouw antwoord ook gelijk. Okay. Ja, die heb ik opgeschreven. Want, ja, nou, goede keuze toch? Ja, ik kon tussen 2-3 kiezen. Dus ik denk, ik neem deze. Oké. Sander, je hebt een ander dan de wereld van Ja, voor mij, nou inderdaad, die Ruben de Laudingen zijn heel goed, dus die zou ik iedereen aanraden. Maar mijn favoriete docu, ik heb gewoon even gedacht van ja, welke documentaire vond ik nou echt zo vet dat ik er meerdere keren heb gekeken. En dat is voor mij een documentaire over Scientology, de secte of kerk of hoe je het ook wil noemen uit Amerika. Die is uitgekomen in 2016 volgens mij. Van HBO. Die heet Going Clear. Scientology and the Prison of Belief. En eigenlijk... wat ik heel tof vind... is die film is eigenlijk 2 delen. De eerste helft wordt echt gewoon... heel grondig uitgelegd...
wat is Scientology? Waar komt het vandaan? Wat is de geschiedenis? En ja, hoe zit het in elkaar? En dan vervolgens dan pikt het eigenlijk op ongeveer halverwege eens en van ja, wat is nou eigenlijk het probleem met Scientology en waarom is het zo fucked up? En de rol die Tom Cruise erin speelt, natuurlijk een van de meest bekende Scientologists. En ja, het is gewoon, de pacing in die film is gewoon zo goed, omdat het allemaal zo bizar is en zo, dat hij gewoon, je zet die documentaire aan en het is gewoon, ineens is het 2 uur later en dan zeg je van, oh, what the fuck heb ik nou weer gezien? En het is gebaseerd op een boek en het is geregisseerd door Alex Gibney, die natuurlijk gewoon een goede documentairemaker is. Dus dat is die van mij. Oké, okay, cool. Henk, had jij ook een documentaire die jou meteen te binnen schoot? Nou, ik ben niet echt een documentaire kijker. Ik kijk het wel. Maar ik heb niet zoiets als Sander, zeg maar. Dat ik een documentaire aanzet, dat ik daarna dat zeg maar helemaal... Oh, what the fuck was dat? Maar als ik er dan eentje moet noemen... Ik zat ook nog te dubben over de Social Dilemma. Maar die vind ik eigenlijk een beetje te... Ja, niet helemaal leuk hiervoor of zo. Het is een beetje de Social Dilemma. Daar denk ik, ik dacht wel van, nou, daar denk ik wel heel vaak over na, zeg maar, wat het in heeft gebracht. Maar het is dan voor gedeelte interviews met oud Google-medewerkers, dat soort oud Pinterest-medewerkers. En verder is een soort van fictief verhaal over social gebruik. Maar ik vond, wat ik laatst nog gekeken heb, was The Life on Our Planet. Zeg ik nou goed? Oh shit. Is dat een nieuwe van David Attenborough? Ja. Die, is dat een Netflix toch? Of niet? Ja. Even kijken. Ja, David Attenborough, A Life on Our Planet. Die vond ik wel heel erg, ja, ook een beetje verwarmend of zo. Met David Attenborough, die je dan een beetje doorheen praat en zegt wat er in zijn leven allemaal is gebeurd. En ook wel laat zien hoe het er nu voor staat. Het is een beetje een memoirfilm eigenlijk. Ja, het is wel toch? Heel mooi. Ja. Zo van, ik heb dit allemaal zien gebeuren. Maar niet op een, ja, niet dat hij het echt zo erin drukt. Maar en ook gewoon met hele mooie beelden natuurlijk. En zijn stem is natuurlijk fantastisch. Hmm. En ook wel een beetje hoop voor de toekomst. Wat je eigenlijk ook wel wil hebben bij iets wat, ja, je snapt dat het allemaal een beetje kut gaat allemaal, maar dat er ook nog wel wat hoop is. Dat is wel fijn. Oh, mooi afsluiten zo. Ja, ik had Jodorowsky's Dune, die schoot mij meteen te binnen. Dat is eigenlijk de poging om Dune te verfilmen van filmmaker Alejandro Jodorowsky. Dat is een hele bijzondere man, die maakt hele bijzondere experimentele films in de jaren 70. El Topo was zijn grootste of zijn bekendste werk in ieder geval. Mm-hmm. En deze man die zag in Dune de ultieme verfilming. En deze de film is uiteindelijk nooit gemaakt. Maar de film is wel van heel erg van invloed geweest op films als Alien of soortgelijke films. Dus heel veel dingen van die ze hem zeggen die hij in zijn versie van Dune wilde maken. Die zijn natuurlijk allemaal blijven liggen op de tekentafel. Maar die hebben andere regisseurs er weer uitgepikt en in hun films verwerkt. Zoals dat, want H.R. Giger, de bedenker van Alien. Precies. Die heeft ook in deze film meegewerkt en veel van dingen ontworpen. En die zitten gewoon letterlijk gewoon in de films van Aliens. Dus heel die film, dat hij heeft zo'n vuistdik boek gemaakt. Hij heeft 3000 pagina's laten tekenen met artwork, hoe de kostuums eruit moeten zien. En alleen de documentaire die zoomt dus in dat die poging dus mislukt. Dus ze gaan ook met Jodorowsky zelf in gesprek. En hij vertelt heel gepassioneerd over de film die hij altijd heeft willen maken. Maar hij is gewoon tegengehouden. En waarom hij dan tegen wordt gehouden, dat wordt dan duidelijk. Hè? Want hij jaagt er al 5 miljoen doorheen in de postproductie. Terwijl er nog helemaal niks, er is nog helemaal niks. Dus hij, dat geld, dat vliegt eruit. En hij wil van alles. En hij doet van allerlei beloftes. En hij heeft grote namen. En hij, bizar, want hij heeft... zelfs Salvador Dali weet hij zelfs te strikken voor een rol. En dat is wel grappig, want Dali zegt tegen hem van, ja, ik doe het, maar ik wil de duurste of de best betaalde acteur worden in Hollywood, dus ik wil €100.000 per uur krijgen. Fucking Dali. Waarop Jodorowsky antwoordt, weet je wat, ik betaal je €1 per minuut als je het doet. Dus Dali zegt, ja, dat is goed, dat doe ik. En uiteindelijk heeft hij zegt, ah, kom maar goed, want ik heb me gewoon maar 3 minuten film voor hem bedacht. Dus ik hoef maar 3 ton te betalen.
Dus maar... die documentaire zit vol met dit soort quotes en bizarre dingen. En Jodorowsky vertelt zelf over zijn versie van Dune. En ook over die versies van David Lynch natuurlijk. Dat hij natuurlijk helemaal kut vindt. Want dat had natuurlijk niet moeten worden als hij het had mogen doen. Hij had ook een filmbedrag van 14 uur. Hè? Even, hij wilde ook gewoon niet knippen. Zelfs de schrijver Frank Herbert, die zei zelfs van jongens, what the fuck, weet je, dit moeten we niet willen. Dit gaat niet goed. Dus, maar hij was zo bevlogen. En uiteindelijk is de boel gewoon niet financieel rondgekomen. Uiteindelijk gecanceld. En het enige positieve eraan is dus alles terugkomt in Star Wars, Aliens, Flash Gordon, zelfs in Fifth Element zitten dingen. Van Jodorowsky. Dus echt, nou, als je Dune natuurlijk tof vindt. Ik weet dat Sander en Pim het heel erg tof vinden. Heel erg uitkijken naar de nieuwe film. Ja. Deze documentaire is in 2013 echt een hele dikke vette aanrader. Ik weet niet waar die te kijken is. Ik heb hem toen op DVD gekeken. 4 jaar terug geloof ik. Ja, super tof. Maar vooral, als je iemand wil hebben die met passie praat over een film die nooit gemaakt is, dan moet je Jodorowsky hebben. Dus, klinkt al vet. Is een hele vette documentaire. Dus, goede vraag voor Ruud. Met leuke antwoorden. Dus, dikke aanrader. En Pim. Ja? Je hebt het wel gehad over Free Solo. Maar ja, ik heb het over Free Solo. Mensen zien natuurlijk niet dat je het in het lijstje hebt gezet. Oh ja, oké. Ja. Mijn favoriete documentaire is nu, op dit moment, is Free Solo. Het is gewoon... ik zal deze makkelijk volgende week nog een keer kijken. Want het is gewoon, ik weet niet. Dus ik vind het is een perfecte mix tussen iets wat ik tof vind. Of waar ik nu eigenlijk... Wat ik nu niet kan doen, maar wat ik interessant vind. En een soort van zijn persoonlijkheid spreekt mij wel aan van... hemzelf, de karakterstudie van hem is heel erg interessant. Ook al gewoon omdat hij eigenlijk nu leeft. Dus hij kan op YouTube heb je allemaal interviews met hem. En dan eigenlijk wil hij het liefst geen interviews geven. Hij is een beetje de soort van loner type. Maar hij is super eerlijk altijd. En dan heb je heel veel discussies met zijn vriendin. En dan zegt zij zo van, ik snap wat je bedoelt. Maar je kan het ook soort van brengen, soort van hoe je je voelt. En dat is, voor hem is dat heel moeilijk. En dan heeft hij... Hij gaat dan op het moment dat hij dan gaat de eerste keer gaat klimmen... Zegt hij dat niet tegen haar. Want hij wil dat niet. Want dan wordt het veel te emotioneel. En dan neemt hij die bagage mee. En dat soort shit. Dat is echt super, super weird. Zo van ik spring uit de vliegtuig zonder touw. En ik wil eigenlijk in het water landen. De kans is soort van klein. Ik heb het al eens eerder gedaan. Dat is eigenlijk een beetje wat je vertelt. En dan aan de ene kant wil zij zeggen, nee, ik wil dat niet doen. Maar dan gaat hij een hekel aan haar krijgen. Maar aan de andere kant zegt van, als je het doet en je gaat dood, dan ben je dood. Dat is een beetje, en hij zegt dan, dan ben ik dood. Dan is het klaar. En dan tijdens die documentaire overlijdt ook een Free Solo klimmer. En dan leest hij dat zo en dan zit hij zo van, jammer, ik kende hem. Ja. Hij is gevallen. Ja, en that's it. Zo van gecompartimentaliseerd, flop, dat is daar. En dan die vriend die zegt van, die gast was echt tof. En ik snap niet hoe Alex dat kan. Zo van, ik heb geen idee hoe die dat verwerkt. Dat is zo van, deze lui zijn dood, deze gast is dood. Deze gast kende die is ook dood. Allemaal Free Solo klimmers. Maar 1% van de klimmers doet dit. Überhaupt, van de professionele klimmers. Dus hij zegt, maar ik vind het gewoon tof. Ik kan er niks aan doen. En dan gaat hij ook onder een MRI-scan en dan komen ze erachter. Dat zijn amygdala. Weet je wel, een soort van het hagedisse brein. Een soort van het binnenste van je hersenen. Zo van, die dokter zegt zo van... Ja, kijk, bij de meeste mensen ligt die ongeveer tijdens... Laat ze allemaal foto's zien. Dat ze denken, ligt die ongeveer nu op. Maar bij jou gebeurt er gewoon niks. Dus bij jou is jouw drempel veel hoger totdat je echt soort van... Totdat er echt iets gebeurt. En dat is denk ik, dat is het enige, ook een van de redenen denk waarom die nog leeft. Omdat hij zich gewoon kan focussen van, hij trilt dan niet, om het zo maar te zeggen. Van, hij is niet bang om dood te gaan. Dus hij kan zich volledig concentreren op, dat moet ik dan zo doen, bla bla bla. En terwijl hij soort van vertelt, en ik klim dan. En dan dit is een beetje een lastig stuk, zie je echt zo shot. Zo van dat je echt zo denkt van, what the fuck, dit is echt huge. Super hoog. En dat is, ik weet niet, dat gevoel, wat mij dat geeft, ik... Raakte je juist super door gemotiveerd om beter te worden in klimmen. Dat soort shit. Zo van, ik weet niet. Dus daarom. Dan hebben we alleen nog de sexy. Waar kijken we dan naar uit? Ja. Jongens, we hebben niet heel lang meer, want we hebben wel al bijna 2 uur lopen lullen. Dus. Ik ben ook even, we hadden even een pauze tussendoor. Hè. Ja, dat is waar.
Maar ik kijk op zich nergens naar uit, Richard. Nee, nou, het is nu, kijk, deze rubriek is nu nog een beetje lastig. Deze is eigenlijk al een beetje voor na. Kijk je niet uit met de hele COVID gebeuren dat we weer naar de bios Richard, kunnen. James Bond. Ja, maar ja, goed, dan kunt u alles noemen waar je naar uitkijkt. Wat, maar het, de rubriek is er meer van wat gaan we de aankomende maand kijken. Dat is eigenlijk een beetje het idee. Maar ja, het is natuurlijk een beetje dun gezaaid. En de streamingdienst is eigenlijk het enige nog wat we een beetje hebben op het moment. Aha. Maar goed, de trailer kwam uit van Godzilla vs. Kong. Dat ik dacht van, nou, daar kunnen we het volgens mij wel over hebben. En nou ja, en nog een, wat eventuele Netflix titels. Of films die in ieder geval binnenkort. Dus de gedachte achter de rubriek is, wat gaan we de aankomende maand kijken? Dat is een beetje, waar kijken we naar uit? Wat willen we per se gaan zien? Dus dat zou, waar willen we per se in februari gaan kijken? Maar om toch een beetje vulling te geven, dacht ik, nou, misschien moeten we hier toch even een stukje trailer pakken die net uit zijn gekomen of vrij recent, dat we het even over kunnen hebben. Eventjes, even een snipje, even gewoon dat Enk weer mooie beelden erin kan gooien. Dat we dachten van, kunnen we even doen. Dus ik dacht Kong versus, Godzilla versus Kong. We need Kong. The world needs him. Als we data toch van moeten verwachten. In maart komt hij als het goed is naar HBO Max. Dus de hoop is natuurlijk dat dat dan ook voor Ziggo gaat gebeuren. Maar die kans denk ik is heel klein. Want Wonder Woman verschijnt natuurlijk ook niet op Ziggo. Maar laten we hopen dat in ieder geval in maart dan misschien zij het met een heel klein aantal weer naar de bioscoop kunnen. En dan zou volgens mij zo'n film als Godzilla vs. Kong toch heerlijk zijn om weer op het grote IMAX scherm te kunnen aanschouwen. En jij vond die vorige wel leuk, hè? Nou, ik vond Godzilla aardig. Ik vond Kong vond ik wel echt vet. King of the Monsters, de tweede Godzilla film, die viel mij tegen. Dacht dat je die ook leuk vond. Nee. Nou ja, in die zin dat ik altijd denk dat mensen geneuzeld erbij. Ja, ik snap dat dat moet, want het is heel moeilijk om een dialoog te ontwikkelen, denk ik, tussen allemaal grote monsters. Het is gewoon te duur om anderhalf uur lang CGI-fest te doen. Dan moet je af en toe een tijdje heb je wel alsof als de Mad Painted stad zien instorten. En dan ben je er wel een beetje klaar mee. Precies dat. Dus ik was er niet heel enthousiast over. Maar Godzilla vs. Kong, ja, ik vind het te vet uitzien. Ik ben heel benieuwd waar het naartoe gaat. En volgens mij zit er ook een derde Godzilla in. Want Mecha Godzilla zit er ook in, de robotversie. Dus ja, of dat nou wat wordt. Onze reacties. Onze drie reacties, sorry. Ja. Zeg maar. Kijk, weet je, ik praat heel graag mee met dat soort shit. Zo van, oh ja, ik ben wel benieuwd. Maar ja, ik kan het nu niet. Ik krijg het nu niet. Het lukt niet. Het lukt gewoon niet. Ik wil wel, maar het lukt niet. Weet je, het is de eerste Godzilla toen, in die, toen die hele cinematic universe shit. Toen die shit begon, Godzilla de eerste, vond ik tof. Want dat was een beetje, dat Godzilla en Kong Skull Island, die hadden allebei een soort van eigen identiteit, ziel, bepaalde artstijl, iets cools. Mm-hmm. Toen bij King of Monsters was het weer, oké, 13 in een dozijn monster shit, lekker boeiend. Ja, ja, precies. En dit ziet er precies hetzelfde uit. En ik had eigenlijk de hoop, omdat Adam Wingard de regie deed, die maakte hele, die heeft vooral met Your Next, heeft die soort van een trope gemaakt van home invasion films. Die heb ik al een keer besproken eerder in een aflevering. Volgens mij vorig jaar of zo, weet ik veel. Die heb ik toen gekeken. En dat was echt heel vet. En zijn Blair Witch is volgens mij ook best wel goed. Hij heeft een soort van bepaalde soort van respect voor die films. Want volgens mij heeft hij ook The Guest gedaan. Ik weet niet, ik kan nu niet nakijken. The Guest, en dat is ook een soort van parodie op jaren 80 horror. En ik zat echt van, nou hopelijk wordt dat zoiets. Dat een soort van, ja, mee wordt gespeeld. Maar het ziet eruit alsof die film zichzelf heel erg serieus neemt. En dat moet het juist niet doen. Dat deed zelfs de Japanse Godzilla popman in pak die rond aan het rennen is, deed dat ook niet. Dus ik zit echt van, Jezus Christus, oh mijn god. Oh ja, Mechagodzilla, nou en. Sorry, dus ja, dat is een beetje mijn, mijn ding met die film. Ja, nou ja, sluit ik me 100% bij aan. Ja. Nou, dan gaan we toch door naar de volgende, joh. Sorry, Richard. Ik heb even het gevoel alsof ja, joh, een beetje tempo erin kan mij schelen. Ja, nee, maar sorry. Ik heb even het gevoel als jij wat ergens enthousiast op het moment dat ik meestal degene ben die ja, maar dat mag ook. Want voor mij hebben we deze discussie vaker. Maar ik word sowieso altijd heel enthousiast van dit soort, oh, kijk, daar gaat de tafel bijna, van dit soort dingen. Ja, okay. Ja, weet je, dit is nou wel dat ik wel denk bij zo'n film als Godzilla vs. Kong. Dit is natuurlijk bij uitstek een film om straks weer, dat je denkt, hè, we mogen weer naar de bioscoop.
We hebben weer spektakel. Er is een keer geen Star Wars wat ervoor drukt. Dat is natuurlijk ook niet heel erg origineel. Maar er is weer iets om naar uit te kijken. Ik vind dat op zich wel lekker. Fijn. Nou, doe dan maar Tune. Wat zeg je? Ik wou doe dan maar Tune. Ja, maar ja, dat laat nog langer op zich. Ja, maar die ga je gewoon nooit wagen. Nou, wacht ik wel. Maar dat klopt. Dat is 100%. Daar kijk ik natuurlijk altijd ook liever No Time to Die gewoon natuurlijk gezien in maart of in mei. Waar. Maar ja, goed. Het is wat het is. Laten we hopen dat we er weer naartoe kunnen in de bios. Lijkt me toch? Ook, ja. Zullen we hem afronden op rond de 2 uur? Nou, dat lijkt me goed plan. Dat mag. Dan gaan we volgende week eens nadenken wat we allemaal kunnen zien in maart. In deze rubriek. Dan rest het ons nog om dit te zeggen. Abonneer je nu op ons YouTube-kanaal en volg ons via Facebook en Instagram. Zit ze bij jullie of zo? Nee, ik weet niet waar ze zit. Het zegt, ik weet niet. De telefoon, nou. Hallo? Nou, dit was het. Dit was onze podcast. In het nieuwe format. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vonden. Laat het vooral even weten in de comments. Als je dit helemaal niks vindt of juist een veel beter. Ik vond het lekker te lopen. Zo, persoonlijk feedback voor direct bij deze aflevering. Ik vond het wel lekker. Meer structuur erin. Over wat je hebt gekeken. Het is wel even hoor, structuur. Jezus. Ja, het is wel even. Man, kom er wel. En al die audio dingetjes hele tussendoor. Even. Ja, dat vond ik echt super cool. Ja. Hopelijk houden we dat. Dankjewel voor het kijken en luisteren naar deze podcast. En de rest is al gezegd. Dus tot de volgende aflevering. Doei. Doei. Later. Stuur vragen.